Nou, we ben je even op het terrein hier. We ben je nogmaals even op het terrein hier. Nog even, ja, ben je nogmaals even op het terrein hier van de iPop hier. Het is hartstikke gezellig, dat je moet jongen. De meesten zijn lekker rond eten. Het is ook een beetje etenstiert. Ja, de meeste mensen gaan twee biertjes horen. Die is lekker gezellig hier. En we zullen even zien dat we nog een paar mensen voor de camera krijgen. Hè? Wat idee ook? Dat was ik wel in pro, of net? Nee, dank je. Waarom net? Ja, weet ik niet, lager binnen. Ik denk dat het serieus de laatste de patatswarmen weer. Oh ja? Ja, en wie genieten? Dit is de laatste? Ja, dit is weer de laatste. Het is nou uitverkocht. Wees net, Jan. Ja. En toen was gewoon de allerlaatste. Ja, dat is toch even genieten, of net? Ja, zeker, ja. Heb ik food reviews? Nee, maar doe wel. Ik wil met een food review even. Oh, ja. Zal ik even een hap nemen? Ja. Ik jou hem 8. Oh. Dat is wel erg, hè? Ja. Ja, lekker warm. Ja. En die knoflook, die smaakt ook wel. Oh. En die, ja, het is gewoon een combinatie. Dat is zoals het uitzien. Mooi zijn. Ja. Tegen. En hoe vind je jou het hier? Nou, ik vind het gezellig. Ja? Ja. Nou, dat is een goed teken, toch? De meesten zijn gezellig. Ja. Ja. Dat is hier altijd zo. Ja. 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 Vind ik moordelijk. Ja, dat is hier altijd gezellig. Ja. Oh. Goed op de end. Ja. Hij vindt hier ook gezellig. Oh ja. Ja. Ik vind je hartstikke gezellig. Ja. Mooi bier drinken, muziek luisteren. Hartstikke mooi. Dat is een mooi classic shirt hoor, hè? De My Mind's Mine. Bestaat het nog? Ja, zeker. Oh. Bestaat nog. Oké. Vorig team ben ik er geweest bij Friesje Metal Night. Oké. Nou, hoe win ze? Ja, wie machtig. Hartstikke goed. Ja. Ja, Mooi. ja zeker. Maar heb je ook wat vregen net? Ja? Hoe smaakt het? Het is heerlijk. Wat idee? Een frikandel en een patat mayo. Dat is altijd goed, hè? Ja? Ja, ja. Ja, kan je net voor een verkeerde man, toch? Ja, net. Hoe vind je het hier? Ik vind het wel gezellig. Als iedereen staat. Ja. Het is hartstikke beter feest dan dit. Het is altijd leuk. Oh ja? Dit is echt een van de beste feesten? Het is hier altijd gezellig. Oh ja. Moeten we daarop houden. Ik kom hier uit de buurt, of? Nee, Troriep. Oh, dat lief. Het is gewoon een hartje verder. Ja, klopt, ja. Dat mag dan jullie wel heen. Ja, mijn vriend bent in Arem. Ja. Dus dan is het net zo heel veel fietsen meer. Nee, nee. Ben de meeste keer nog gehoord in Dronriep? Dat is een hele goede vraag. Ja, wel iets joors. Maar net een heel soort. Het is wel mooi. Oké. Nou, goed weer. We ben ik wel een leuke band. Dan sta je van, nou, dit vond ik echt het leukste. Ik moet eerlijk zeggen dat ik niks van de muziek aan mooi kreeg tot nota. Oh nee? Ik ben zelf wel een gezellige meisje. Ja. Is er dan heel erg Matthäa moet je mooi iedereen. Oh ja. Ja, Dus van de ziekenhuis lijkt niks mee. net zo volle. Oké. Nee, maar dat komt nog wel. Oh, je hoort nog? Of, Ja, je hoort nog. Nee, zo, dan vonden we nog 12 bands. Even denken, wat hebben we nog? Vol Gas en Lil Pier en Stijnland. Ik had. Maar die ben altijd wel leuk. Ja. Veel plezier dan dadelijk Ja, maar. dankjewel. Ja. Je merkt... De baren zijn aan de vol, de kerst er vol te doen. Ja. Je maakt ik neem je zin. Ja, zeker. Ja, je hebt het gezellig. Ja, de Mooi meeste zijn zo. gemoedelijk. Ja, Oh, fijn. dat is Thijs. Ja. Nou, dan nog een keer, joh. Hetzelfde. Ja, dankjewel. Hoi. Nou, en verder, want ons blauwe tuig op hetzelfde plak staan. Hè? We winnen niet verder al. Ja, maar weet je verder die kant dus. Nu zo. Die tente. De tente. Sorry man, ik ken het water in bed float wel onder. Nou, ik heb het al. Jette hier zat naar zanger. Nou nee, hè, wij zijn van Wiermedong. Wat? Wij zijn van Wiermedong. Wat is dat? Hey, goedendag. Ja, De Friese vlogen. ja, dat wel hè? Ja, van de... Ja, een beetje. Doe dan. Ja, ja, krijg mij. Ja, we gaan nou naar je bed, hè? Oh, wat dan? Wiermedong. Ook Wiermedong. Wiermedong. Daar ben je weg van. Ik ben de drummer, dat is de bassist. En dat is dus de zwarte Hitler van de band. De wat? Die gitaar, die ben bodens van de Verniske Strijd, ja man. Ja. Die ben de broodjes van deze tier, is wel? Ja. Maar je speel je dus goed net. Ja, ben kwaad, ben kwaad. Hoor hier, dan kom je wel.
Leuk, maar een band is om in November de... in de Bikehorse, mijn naam. Oké. Maar een band om in de gaten te houden, weer me doen. Wat zei je? Als het in de gaten houden, dan komen er mooi. Je komt er gewoon. Komen er mooi. Ja, mooi zijn. Ja, zonder hem. Ja, ja, zonde, ja. Ja, je hebt nog mij. Hou je mouw achter. Maar Hoe werkt het? waar is door de jongen dan? Nou, ik ken ook wel jongen, maar ik ben niet veel comments. Nou, ik maar drammen. Dus Gerus is de James Hetfield van de band en die had het nog aardig. Ja. Nou, dat ken je natuurlijk, de jarentank dit. Ja, precies. Ja. Je hebt de gele spelen op Babi Panga geraakt. Ja, zeker, ja. Dan ging ik er het podium heen. Wat zei ze nou? Ik melden van wie er het podium heen. Oh ja? Is dat mee? Nee, dat weet ik niet meer, nee. Babi Panga geraakt is dat wel. Ja, dat weet ik wel. Daar is de drummer ik aan zitten trouwens. Ja. Oh, Nog wel leuk man. ja. Nou, ik geniet er een van. Kom goed, man. Ja. Kom goed. Tot de volgende, hè? Ja, ik ben de volgende, hè? En kerst nou een keer dwam, wat zei heu, Hey, Hey! Ik snap dat die man net het jongen is inderdaad. Goeie stem. Ja, zeker, goeie stem, hè? Hoi. Hoi. Trui maar even aan. Wat zei je? De trui maar even aan. Ja, het is best koud. We hebben het ook gehad, hè? Wat is dit? De Frieske vlogger. Oh my god, die komt dit op TikTok? Ja. Oh nee. Oh, dat is leuk, jawel. Oké. Heeft u een vraag voor mij? Jawel, maar dan is het kort. Ja, het is best aan het afkoelen nou. Zijn er ook geen leuke muziekjes meer? Oh nee? Nee, alles is daar was wel iets, maar... Zo daar wordt het weer leuk. Wat is dat? In die tent wordt het zo meteen weer leuk. Nee, het is al leuk. Ja, ik spreek geen Fries, maar dat maakt niet uit. Nee, dat maakt me niks We uit. zijn geëmigreerd uit Utrecht. We verstaan het wel, maar we Ja, leuk spreken dan. het nog niet. Ja, Ik dus, ben het hun ontleden. ja, precies. We worden hier goed ingeburgerd. Nou, ja, dat shock, ja. Ja, nou dat is mooi toch? Zo. Maar je verzint het woord, toch? Ja, Nou, ik nog niet. Zij niet? Ik Wel een beetje, wel een beetje. Ben je nog zo lang of ben ik zo iets? Nee, ik ben heel lang. Oké. Dat is mijn Ja, maar je zusje. bent al trainen, ben je maar lang, toch? Nee, Ja, zij volleybal. woont in een vriendin. Ja? En hun is zus van de koor. Oh, zo, ja? Ja, volleyballers, hè, die zijn altijd lang. Nee, die is van mij. Ben je volleyballers dan? Ja. Oh, ja. Snake. Oh, zo, oké. Zijn wij kogels, maar wij steken. Kokos? Ja. Ko- Kogels. Kogels. Kookworst? Jestrooien. Oostenrijk. Ah, oké. Ja, ja. Maar wat zijn kosten in Utrecht? Ja. We zijn... Ja, Soest, ja. Ja, Verhuisd. Ja. ja, een jaartje geleden. Dus we moeten nog even inburgeren. Maar Het lukt wel aardig zo. inburgeren, dat is echt zo typisch Nederlands, maar dat is wij niet. Nee, wat vind je nou van de provincie Friesland om hier zo te wijzen? Veel leuker. Oh ja? Ja, Hier hartstikke. wel echt leuker, ja, Oké. oprecht. Ja. Veel vriendelijke mensen en iedereen is gewoon gastvrij en open en gezellig. Dus ja, En ik neem stoer om aan de taart natuurlijk. Ja, dat is het beste dan, ja. Ja, daarom. komt helemaal goed. Ja, ik ga het er wel, ja. Komen we nu op TikTok? Ja, misschien wel, ja. Ja. Oh, leuk. Ja. Oké, nou, succes nog even, jongen. Ja, best wel mijn bierrally. Ja, tuurlijk, ja. Dat wat ik er ook in. Hoi! Ongelooflijk, vanuit Utrecht komen ze hierheen jongen, om weer iPod te wijzen. Ongelooflijk. Een lange vrouw, ja, net ongelooflijk zijn ze. Een lange vrouw, ja. Ik vind het wel een beetje lief, maar de stad rent ik al, hè? De stad rent al. Dat is het wel, hè? Oh, je bent er een huisje. Je weer naar het west. Je weer naar het west. Je weer naar het west. Nieuw terrein, uncharted territory. Dat kent zich dan als jongens zo, uncharted territory. Hey, hoi. Wat is je dan? Anneke wilt wel. Anneke wil wel. Wat wil Anneke? Wil Anneke wil je praten? Nee, wat... Fuck up, Binda! Hey. Dat is geweldig. Dat is geweldig. Wees zijn verder. Hoi. Ongelooflijk, wat mensen hier, hè? Ze zijn er uit boeten hier. Sorry man, iedereen doet een kan. De kannen drinken. Hanne. Iedereen doet een kan. Jo, had toast? Ja, zeker. Lekker perken, heerlijk. Zit verkeerd met je maar kan hier. Ja, maar die komt me wel mooi. Ja. Maar dan hoe je net zo vaart, dat scheelt wel. Nee. Maar drink ze nooit de kannen dan? Ja, ik kan ook geen beker meer, dus nou moet ik wel uit de kolen. Ja. Nou, let eens zijn, ik wil wel zeggen hoe dat gaat.
Lekker? Oh, lekker slokje, hè? Ja, dat je er wel lief. Nou, zo. Ik ga er wel bij, hè? Geniet je ervan? Ja, hey, wijs genoeg. Ah. Oh, de man van Sonnema. Nog vragen stellen? Ja. Oké. Ja, Ja, we gaan een trui van Sonnema, zeg maar. klopt ja. Helemaal. Mooi. Ja toch? Hoofdsponsor. De hoofdsponsor. Sonnema. Nee, die heb ik laatst gewoon bij de boys giveaway. Dan moest de fjouwer collaboreren met op Linken moest kijken en dan moest het bonsje moest dan een foto van sturen naar de Sonnema. En dan kon je die trui winnen. Nou, en ik dat bonsje opsturen en hij die trui won. Ja. Mooi dag. Fantastisch. Ja. Zit ik goed. En draaien. Ja, misschien. Oh ja. Ik vind het net een raar truitje. Nee, zeker net. Zit wel lekker. Ja, lekker warm. Heel best. Vergeet je het Super Sunday feest even. Dan heb ik even een mag ik reclame mandje? Ja. 24 mei Ja. in Stoppengat. Even Westvegel in Zoort. Ken je hem die club al? Voetbalclub. Even Westvegel in Zoort, ja. Super Sunday. 24 mei. Je moet je mal gaan komen. Lekker bier drinken. Hartstikke mooi. Mooie besnooi nemen. Lekker daydrinking. Heerlijk. Ja, daydrinking, hè? 24 mei in Stoppengat. Vegel in Zoort. FFS. Voetbalfight in Stoppengat. Daar moet je mee komen. Best genoeg. Hey. Is hem erop? Ja, we gaan erop. Oké jongens, succes hè. Hoi. Die moest erop zetten. Ja. Hey jongen, jij bent de snelste drinker van het land, hè? De Snelste drinken? Nee, Oh, nog nee. net. Nee, de show pas, hè? Hoe zie je het in de hand? Precies. Dus al je beide 0.0. Was er nog doen? Heel vol nog doen. Het is mooi waar. Ja. Je kan het best treffen. Ik zie bij Ja. het zadel ook herkend aan het tenten. Ja, toch? Ja. Dat ging ze eigenlijk maar te doen. Maar goed, Ik zie daar geen onkondigen, dus ik mag er een omrennen tegen. ik denk gewoon even op het podium staan. Was ben ik te let. Ja, dan reken ik kleiner. Ja. Nee, best jong, zeg ik niet zo. succes. Hoop dat je er een mooi verhaal van maakt. Ja, ik zal je zeggen, jongen, dat er voor een verhaal van de maatje is. Ja, misschien ik wel net, hè? Het is, ja, ja, hoor maar kort. Best. Stel je zien. Oh, we zullen de meesten die moeten die jerk aan wordt, denk ik. Ja, dan maak ik nog een klein wat denk ik. Dat vind ik als niet dat er moet worden. Oh ja. Wat jij dan? Zeg je dat dan? Kijk, ja. Nee, dat moest je hebben, Ja, wie wat je wordt held denk ik. Hey jongens. Hey. Zo, ik ken hier om, we moeten hier alleen omrennen. Ja, dat is beter. Ja, dit is beter, ja. Daar een kleed. Dan kom je naar het podium. Oh. Maar er is nog niemand trouwens hoor. Nee, maar ik was aan het presenteren, dus... Doen jullie een presentatie? Ja, dus dan wacht je dan... Oh, goeie. Met zonweg. Eduard, hoi. Hè? Ja, dank je. Orange. Ja, we ben je even op het podium bij heel Grimtos. Die begint je daar te spelen dat het goed is. Tenminste, net voordat ik hem omkom gaan natuurlijk. Dus ik zweer in de rond. Dus hij is zelf een barbecue hier op het podium weer. Ja, het is ongelooflijk. Snack steeds zo steeds, maar dit is een snack front steeds. Zeg jong, geweldig. Hotdogs, joh. Zeg, die man die had je gewoon broodjes. Wat gebeurt je? Wat gebeurt je daar? We staan op het podium. We staan op het podium voor heel Grimtos en dan weet je gewoon, hint maken, wat is er? Wat zei je er? Wat ben je gewoon, meidje? Oh, hotdogs. Ik hou, als het goed is, wat pulled pork nog meenemen. Dus, Zo, op zich vind ik het net zo gek, alleen het plak. ja, maar soms dan maak je een afspraak met iemand als wat volle bier op has dronken en dan mag het ook weer meidje. En wat is hier de afspraak best? Nou ja, dat hem hele die wil me graag hier op het podium had barbecue. En ik zei dat doe ik. Hij wil me ook nog op een bakfluit gaan, maar dat is net lukt. Nee. Want Maar de blokfluit is nooit in mijn hand komen gelukkig. Dus, Oké. Sure? Wat is de pulled pork? Wat had je? Ja, juist ja. Maar ik een broodje ha? Ja, we hebben net, ja. Ja, best. Natuurlijk, ja. Zullen we dat even op? Ja, we hebben het net, ja. Ben je nou dag, hè? Wat komst je ervan dan? Hè? Presenteren, maar ik zal in het midden staan. Zeg even, wat er gebeurt. Oh, sorry. Ja, ook niet jongens. Je meet gewoon even een lekker broodje voor jou. Lekker man.
Tje. Misschien kan Hille het even, kan je het uitlezen, Hille, wat hier gebeurt? Ja, lees maar even uit, ja, vervang hem maar even. Wat bist toen doen? Nee, maar stem maar hier, want ik wil hier. Oké, Jorn. Dit is Jorn de Boer. En die woont een barbecue man op het podium. We dachten, we zijn een inflatievriendelijke band. Dus we houden een beetje rekening met het eten. Maar is het echt voor de gasten dadelijk? Ja, zeker. Nee. Het wordt publiek inbracht. Maar wat doe je nou dan? Pak hem op van die in en dadelijk. Maar de man van de organisatie kent beter even nog mij aan. Jij ook gewoon de meesten in het publiek. Wat zei je? Ik zei, ik jou gewoon de meesten in het publiek. Dat gist toe dan? Nee, die man die krijgt... Ze kist gewoon om ja. Jammer. Ja, mij is ik wel boeien. Dus is het brood goed is. Ja, even een ja. Dank je. Oh. Lekker. Wie is ervan? Nou, lekker. Zo. Oh, zo. De jongen is zo lekker eten hier. Ja, maar ik ga het nooit. Ja, Dat was vaker niet. ja maar ik op het podium wel net, want dit is ook net zo vaak. Het is een primeur, maar van nou neemt het hele miljoen om naar je te gaan. Nou ja, dat is Zit standaard in de rij. ja, Dat reep is waar. nou, zo werk ik net. Dus dat is de rest. Een drummer en een barbecue man. Een pitmeister. Dit is zo belangrijk, net dan. Ja. Niet is ook belangrijk, hoor. Nee. Ja. Was het er in? Ja, we zijn maar aan het maken te zweten, hè? Was net smaken dan? Nee, smaken net, joh. Jouw maar nog mee. Ja. Dit is waarschijnlijk goed. Fijn Ja, het is echt lekker. Oh, eerste volle, joh. Vind je Bram het slim weer? Nee, hè? Wat gebeurt je, joh? Ja, dat kan nooit maar maken. Vaker in vloggen, maar dat gebeurt, dit gebeurt net vaker, of wat? Nee, dat kan nooit jij maar maken. Mooi, joh. Dit is nou wel een oude video misschien, wat zou het zijn, hè? Maar wij geen goede beeld hadden, dat je een tieners optreden maar vooral in het beeld had. Ik denk dat hij echt nog een barbecue ineens hier. Ik weet niet wat je gebeurt, je hebt tieners optreden, maar ik vind het wel een mooi publiekstrekker dit. Ja. Poep, poep. Oh ja. Goeie met je iPop! Meestal gaat je daar iets heel bijzonders gebeuren hier in deze tenten. Iets wat je waarschijnlijk nog nooit eerder gezien hebt. Tenminste, ik had nog nooit eerder gezien. Er staat hier gewoon een barbecue op het podium. En dan wil je daar gewoon broodjes, maar ja, ik mag eigenlijk geen Engels praten. Martin Fries bedoelt mij Lutsenbargenvlees wat je nu deelt. Ongelooflijk. Broodjes Lutsenbargenvlees je dadelijk weer in het publiek hoort. Voor de mensen die je nou staan, hè. Dus kom naar binnen daar. Ik weet hoe mooi waar het boet is. Ik ben er niet correct echt west. Maar je bent de man die... Ja, lekker beker erbij, ja. En dat roept je goed, hè. Want waar ga je daar nog spelen? Hè, voor de Fiat natuurlijk, hè. Jongen, die barbecue komt direct nog een band te staan. En dat is net hier minder dan een man. Dit hele mooie muziek maakt. Echt van die muziek, weet je, een lekker broodje bij op te kennen. Hij is bekend van de snelste ijzervlechter. Waar had de clip net, jongen? Die prachtige mooie clip. Maar al die ijzervlechters, fantastisch. Dus, kunnen we even een heel groot applaus krijgen. Niet alleen voor de barbecue, maar echt voor Graham Tusk en zijn band. Hey! Wat een aankondiging. Ja, joh. Dank je. Hoe vond je dat? Ja, een beetje opwarmen nog. Want ik heb een beetje het idee van wat zo'n C daar. Ik ben op C zo lang. Ik bereid het net voor en dan begin ik in één keer te praten en dan ja. Nou, ik moet een beetje erin komen, denk ik. Kom maar goed. Hey!
Nou, goeie. Mag je ook vrij, mevrouw? Ja, op zich wel. Oh, op zich wel, maar we hebben net. Ik kom net echt van iPop. Ik ben gewoon op terugreis. Dus maar waar kom je ook voor dan? Nou, ik sta nu even bij mijn zoon te praten. En ik heb een boodschap die ik weer naar huis. Maar ik vind het wel leuk om zo dit nog even de sfeer een beetje mee te pikken. Oh ja. Maar ik ga er zelf niet meer heen. Net meer? Net meer. Nee, dat is 30 gelien of zo, kon ik er wel heen. Maar nou net meer. 30 gelien al? Ja. Jeetje, maar ja. Nou net meer dan? Is het nog niet meer leuk? Het is mijn ambitie te druk, eerlijk zijn. Oké. Ja. Toen weer dan net druk? Ja, maar toen koek ik beter roer, denk ik. Oh, nou. Dat is wat in jou verhoren. Ja, klopt. Ik ben verhoren. Ja, maar ik vind het wel leuk om het zo even een beetje mee te pikken. Ik ben hier in Nederland, dus het is wel, ik vind het wel een leuke happening. Ja. Dat is natuurlijk. Hè. Dat is een soort van ja, klopt. Van vaste prik. Ja, klopt inderdaad. Dus het is altijd wel mooi, zo'n evenement in het Wanneer ben je weer voor het laatst West dan? Nou, dat is een goede vraag. Nou, ik denk 20 geleden of zo, zoiets misschien. Ja, en vorig jaar heb ik even geholpen in de garderobe. Oh, zo. Dus, nou, zo wat. Nou, leuk. Ja, zeker. Nou, succes joh dan maar. Ja, dankjewel. Uit Tassen, maar dat is stil in een hoesterman. Wat schipper inderdaad. Oh, ja. Nou, jij hebt een fijne dag. Ja, dankjewel. Kom maar goed. Hoi. Nou, goeiedag. Hallo. Hoe is het met jou? Hartstikke best. Wat zijn jullie doen? Wij brengen koffie en thee rond. Oh. Ja. En broodjes. Vrijwilliger, hè? Ja. Van de catering. Oh, ja. Leuk zoiets. Ja, hartstikke leuk. Echt leuk. En mooi waar. Hoe lang duurt het al dan? Nou, dat kan ik haast weer optellen. Al jaren. Oh ja. Al jaren, ja. Eerst in een bar, tappen. Ja. En later catering. Leuk, vrijwilligerswerk. Ja, inderdaad. Leuk zoiets. Zeker. Nou, succes Jort. Dank wel. Kom klaar. Je week. Ja, dankjewel. Ja, dankjewel. Hey. Nog een papiertje? Ze moet nog een papiertje hebben. Wat zei ze toen? Ze moet nog een papiertje hebben. Dat verzaan ik altijd met die wijven. Hè? Wat was het opschreven dan? Dat is een dikke setlist. Dat zijn de nummers die we gaan spelen. Wat game spelen? Nummers. Zij heet het setlist, gewoon nummers. Ja. Jongens, dit is nummer 3, nummers. Ja. Nee, we doen mijn checkers op uiteraard en dan hebben we radar en hey en dat was de bedoeling niet en wat is uw naam ook alweer. En allemaal nummertjes. Maar je hebt zo in stelling warfs? Jazeker. Leuk hè? Maar hoe kent dat je het zo goed praten? Praten, maar ik zei praten, maar is er wel mensen kenningen die het zo goed stelling warfs praten? Ja, maar ergens valt het ook wel meer. Ik praat gewoon plat. En nou zeggen we voor dit festival van ja, het is echt stelling warfs, maar als je taalkundig zou kijken, dan ligt het waarschijnlijk, dan is het niet perfect allemaal. Maar gewoon platpraten, gewoon Neder-Saxisch of hoe ze dat ook noemen, dan ben je er wel. Maar daar valt de stelling waarvoor ook wat onder. Maar je hebt wel af en toe wat Friese invloeden. Okay. Ja, dat wel, zo best genoeg. Ja, dat zeg ik ook wel. Ja. Ja, dat is een Friese invloed, denk ik. Ja. Goed hè? Als het zien? Ja. Jij ook? Ja, ik kijk, ja zeker. Ja. Oké. Mooi wel. We komen van alle kanten weer filmen. Ja, lijkt niet gek ja. Dat is goed voor de promotie en dikke media, Instagram dingen en zo. Wat is die ambitie dan? Ja, goede vraag. Ik denk dat we gewoon veel willen spelen en er geld van verdienen en lekker neuken en lekker geld verdienen en gratis bier. En in welke volgorde? Het belangrijkste, eerst moeten we sowieso gratis bier, dat is het eerste. Dan komt er toch wel geld bij kijken, want het kost allemaal ook geld. En dan de wieven. En dan is het eigenlijk zo goed. En dan als je nog zoveel geld kan verdienen en zoveel optredens hebt dat je ervan kan leven, dan is dat mooi. Maar zodra je al op dat punt zit dat je geen kosten hebt, gratis bier hebt en gewoon vrouwen. Ja, dan ben je er ergens ook wel. Denk, dat is toch wel weer leuk. En natuurlijk de passie voor de muziek op zichzelf, dat is ook wel goed, hè? Ja, uiteraard. Daar doen we het voor. Ja. Of niet, Rowan? Ja. Of niet, Rowan? Waar is Rowan dan? Dat is Rowan. Hey Rowan, jongen, hoi. Goeie. Hoe is het met die? Ja, goed hè? Ja, komt het uit de stellingwarf? Nee, maar ik kom uit Cubaard. Oh, Cubaard, dat is helemaal niet de stellingwarf, toch? Nee, man, net. Zit om de hoek. Ja, inderdaad, ja. Oh. Dit is wel een machtig mooi voor mij. Ja, wees. Ja, mooi tegen de buurt. Ja. Oh, mooi. Een beetje vreemd om dat ding zo op je noos te hebben, maar
Nou, ik ga me helemaal op een noot. Dat kan nog verder, hè? Nee, hoe net verder, ja. Ja, de praktijk hier. Wat is... Maar hier weer de setlist op schreeuwen. Dat kan je wel zijn beetje. Wat is hier? Setlist Asbest Jannes. Oh, sorry? Wat? Setlist Asbest Jannes? Ja, dus dat is Asbest. Ja. Een kampioen, zeg dat goed? Ja, ik ben een kampioen. Oh, mijn kampioen. Hoe zeg je dit? Wat is die naam ook alweer? Zeg ik dat zo goed? Ja. Geen zin. Wat is uw naam? Dat is de bedoeling net. Heu. Wat de fuck is dit, jongens? Ik kan niet eens mijn eigen handschrift lezen. Kolle koffie, dat is rock'n'roll. Check op mijn zak en gaan. Radar. Boeit me ging. Oké. Mijn check is op en gas erop zien? Ja, gas erop zien. Gas erop zien. Maar als er nog maar de telefoon erbij gaan, als ze dit lezen kennen, hoe is dat daar op het podium zijn dan? Ze redden wel mooi. Op het podium is gewoon gas, Jan. Ja. Wat zei je nou? Op het podium is gewoon gas, Jan, voor de jongens. Doe je net op het podium, toch? Nee, ik ben hun geloedsman. Nou, ik ben al een paar keer mooi geweest, maar als die jongens die op het podium staan, dan is het klik. Dan gaan ze ik gewoon, hè? Ja, hè? Dus als dat zou ik maar even in de gaten moest houden, want het gaat zometeen niet. Dat kan ik je nou wel vertellen. Ik ben al hier bij de jongens en ik kan al heel wat mooi maken. Dus, Ja, hè? Wat gaat ze al mij maken dan? Dat mag ik net steeds van mijn advocaat. Oh. Hoe heet een advocaat? Dat mag ik net steeds. Nee, dat ben, ja, je bent altijd gezellig vet en dan giet er altijd een protte drank in. Hè? Dus dat maakt hem altijd aardig goed. Ja, nou mooi, we zitten aan het ja, dus, en dan is dit nog maar de... Saai wordt. Weer Asbest, nog nooit. Het is altijd feest. Asbest is altijd feest. Ja. Nooit saai. En dan ben ik nog de iepen, hè? Moet je nooit gaan. Ja. Dan gaat het normaal. Maar straks zit je het net mal en dan... Ja, straks net, nee. Nou ja, als het ook een beetje mogelijk is, dat kerst toch wel, toch? Oeh, bliksem. Ja, misschien wel. Ja, maar nog net. Dit is betiert, hè? Ja. Het is maar 12 uur. Even opwarmen. Opwarmen. Wie stel die kant uit, dan kunnen we vast opwarmen en dan zullen we gedaan. Dat is nou praten. Nou, ontje, dat is dat. En succes straks, hè? Goeie meneer, mag ik je wat vragen? Ja, zeker. Ja, wat zie je er mooi uit. Nou, dankjewel. Wat is dit voor outfit? Dit is mijn, eigenlijk mijn iPop outfit een beetje. Ik voor hier ik eigenlijk aan, dus dit hier weg. Wat ik in de prijs, jongen, moest voor het mooiste outfit en ben je ook. Oh, nou, dankjewel. Ja, maar dat denk ik een prijs voor is helaas. Wat hij zou doen dan? Nou ja, mijn mooie Friese betrails, mijn Sonnema strap daar zelf, mijn mooie broekje. Dus ja, mijn Friese schurf zelf, ik en zorgen, ik nog. Wat hij met Friesland? Wat heb ik met Friesland? Nou, vooral de taal, denk ik. Ik denk dat dat me het meest biedt op Friesland. Ik wil ergens Oorsbergen kennen, maar ik denk dat de taal dat het meeste invloed heeft op wat ik voor Friesland ben. En bloot het nou de hele jonge netjes? Dat nou toch wel, ik denk dat het ik was heb bloed. Geen sticker op. Oh, wat een sticker op. Er zit een sticker op. Ik vind het wel echt absurd dat hier een interview wordt gehouden zonder sticker. Want dit is de beste band vandaag. Dit is Ramsk. En daar komt iedereen hier voor vandaag. En als je hier niet voor komt, nou ja, dan hoor je Volgens mij Piet Dauma, toch? Ja, klopt. Ja, en een hele goede gitarist. Oké. Berend van Akker. Toevallig met die vader, drummer, hoor, maar ik ben niet partij. Ja, de drummer valt me voor mij wat in. De drummer? Ja, maar dat is mijn vader niet, dus daar mag je over lullen. Daar mag je over lullen. Daar mag je over lullen. Volg je daar op Thailand? Dat is echt leuk. Ze vonden de drummer wat tegenvallen. Drummer? De drummer. Dat is de beste. Wat is dat dan? En wie? Wat zei je? Dat ben jou net. Nee, dit is de gitarist. Ja, nee, dat is vol netje. De gitarist kan heel goed wijzen, denk ik. Nou ja, dat is echt een topper, ja. Heel goed. Maar kan ik jullie een sticker aanbieden? Of? Ja, jij maakt je wel een sticker aanbieden, ja, hè? Maar je plakt er niet op, je doet er verder. Ik vind de band altijd wel leuk. Derde, Ja. op zijn tepel. Ja, pak maar op het tepel. Hoeveel ben je Hest? Stik of tolven? Stik of tolven? Eerst heel veel vrouwen, dan gaan er heel veel bij. Maar ook ben je Het is heel vaak op Thailand, hoor. Ja, klopt, ja. Dat vind ik echt leuk. Ja, Op een andere manier mag ik dat aanklikken. Dan komt het voorbij en dan mag ik dat even aanklikken. Dan denk ik van, oh, en dan is het echt van die sneu vrouwtjes en zo. Ik vind het leuk. Ja, een beetje wel. Ja. Ik ga wel dus just voor de sneuwe vrouwtjes. Ja, een beetje. Denk, kom op. Ben vaak heel leuk. Als wat een voorliefde vaak heel leuk, maar ja, dan denk ik van, presenteer je iets meer zelfvertrouwen. Hek zelf ik net, maar bij hun zie ik dat ik dan. Ik zelf in de zijde.
Ja? Oké. Ja. Super. Dus ik zei de gitarist van de Ramskat zijn, je mag het even Van Beren, zei ze. Zijn Groen van Beren en je mag hem zelf even wat meer zelfvertrouwen presenteren. En allemaal shoppen bij Van den Akkermode. De wat? Van den Akkermode. Van den Akkermode? Ja, dat is de winkel van Berend. Oh ja. Ja, dat is een winkel in Franeker. Dus, ik zal dit filmpje met een vrouw zien laten en zien dat ik heb wel een goede schoenen van bij dezelfde soort schoenen. Ja, zelfs een beetje van een streetwear en een beetje stoer toch. Als ik eerlijk ben, vind ik helemaal beter uit je. Nee, vind ik net. Nee, ik vind helemaal niks. Ik vind echt een... nee, ik vind helemaal niks. Je vindt niks? Boomba. Boomba. Dus je had dochter van hier. Ja. Maar hij ligt een beetje op Boomba. En wij zijn wat stoer. Oh, je bent cool in het zwart? Ja, vind ik wel. Ik vind zwart. Ik zie een soort corsetten en dan vind ik zwart vind ik altijd mooi. Maar zo gaat ik op een gelegenheid, hè? Zo deze man is echt klaar op een gelegenheid, hè? Friesk festival, Friesk, helemaal Friesk. Ja, maar dan nog. Dan kerst er zelf toch ik boven staan en zelf ik niet denken. Of net? Dat weet ik niet. Ja, hij net dus. Ik vind een heel gekke reactie, maar... Ja, oké. Zo, ja, dat was je, hè? Nee, best. Nee, maak er niks uit. Ah, nee, ik ben... Hoe heet hij? Ja, Pieter? Ik weet het niet. Echt fris knap, Foppen. Foppen? Ja. Zeker? Foppen, ja. De naam op gerust op de wijs, toch? Maar zelfs? Ja. Sorry, een heel fijn festival nog. Dat was heel goed. Ja, goed, ja. Zo, je zit er meneer om dit neer. Ik krijg een auto bij u gekocht, met Menno Halinga. Oh, nou, ik had hem net gekocht. Oh, je gaat een proefrit maken? Ja. Oh, maar weet wat dan net? Ja, zeker, ja. Ja? Is het een cape of net? Nee. Oh, jammer. Dat is wel grappig, want wij zijn er allebei de monteurs nog. Oh ja, ja, zo? Ja, serieus. Oh, wat leuk. Ja, dus. Ik denk hoe je auto's wil, hè? Ik denk, ja. Dat vond ik weinig om te monteren, denk ik, want het is een elektrische auto, dus ja. Ja, maar ik heb nooit bedoeld. Alleen nog wat banden en dat is het. Band en rem. Ja. Maar dan weet ik meestal die haten op elektrische auto's, waarom is dat zo? Ja, het ding gewoon kut, het heeft geen geluid. Het heeft geen geluid, maar in principe, het rijdt wel machtig. Ja, het rijdt fantastisch, echt, er is niks mis mee. Look snel op, het is, ja. En voor een monteur dan niet doen? Nee, ja, we doen elke dag dan wat banden en wat remmen en dat is het. Ja. En jou mij maar een dikke V8 of zo, no? Ja, dat vind ik wel mooi. Ja. Snap ik, ja, loer, vol meer beleving natuurlijk. Ja, absoluut. Ja. Oh ja, daar ben ik wel mee. Ja, wat ben ik nou zeggen? Ja, we zijn er wel een grote fan van daar. Ja. Oh, dat ben je nou, dankjewel. Ja, maar je hebt inderdaad, de Friese vlag komt op een zaak om een auto te bezinnen. Ja, machtig. Ja, dus wij hier dus helemaal netjes kleermaken. Hier wat netjes naar de kapper west. Overal, jongen. En dan zullen we die niet hier. Nee, sorry. Ja, nee, maakt het niet uit, maar dat is gewoon... Mag ik nog een keer deel komen? Ja. Er stinken nog auto's. Ja, er stinken nog actie, jongen, ja. Ja, stinken nog, ja. Ja, maar waar weet? Ja, wie weet. Ja. Nee, nog net. Nee? Oh. Sorry, ik ben al uit die man, die weet niet wat die man halen, maar... Ik wil aardig wat op, denk ik. Hè? Ik wil aardig wat op. Ja. Ja, kan gebeuren. Ja, daarom. Die zullen even verder zijn, jongens. Hij zo'n succes bij Halinga. Ben je leuk om je hem te treffen? Ja. Misschien ben je kwaad. Ja, maar dat zeker. En had je ooit wat hebben met een auto? Ja. Met je auto, bedrijf, Menno Halinga. In wezen. Nou, heel bedankt, hè. Ja, nou, jij bedankt, hè. Nog een heel noffige jongen, hè. Ja, hetzelfde. Dank je. Hoi. Wat je wat voor de auto gaat, ga je dan in Menno Halinga. Waarom eigenlijk alle autobedrijven eigenlijk op een A? Ja. Wat zei je? Ik stuur het altijd op TikTok. Oh, ja? Een broodje kroket, Han. Oh, is het een broodje kroket? Ja. Heel lekker, ja? Ja, dat ook wel, ja. Ja, heel lekker. Maar waarom ben je... Maar wat ben je eigenlijk? De Friese vlogger. Oh, wat leuk. Ben je op TikTok? Ja. Volgens mij volg ik hem. Oh ja? Ja, volgens mij wel. Jongens, je moet een eieren de Friese vlogger eventjes even pogen, ja? Dus alles samen. Maar hoe hing het de sfeer erbij, hè? Nou, echt, machtig. Waarom had je zo'n kan in de hand? Weet ik net, die herkregen even net inzoomen. Misschien zit mijn mem dit wel. Oh ja. Er zit niks in, hè? Nee, er zit niks in, maar hij is op. Maar die hek jatten van een paar jongens, die willen een beetje een filmpje maken. Ik zei, jou, die kan hem maar even. Ja, dat jouwt eigenlijk helemaal niks. Maar ja. Dat is echt de toon even blik, zo. Ja. Netjes. Is dit wat een vrouwvriendelijk festival? Op zich wel. Ben ik in nachtwc's. Ik ben Judjiddy. Wist je dat wel? Nee, wist ik niet. Nee, ik ben Hoe ging het Wiedeman? Nee, oké, maar Steve doet het wel bij voorrollen, maar... Ik had net zo'n. Had ik Nee. gemist.
Net scherp. Het is een heel vrouwvriendelijk festival. Dus denk ik echt, in de buurt is dit echt wel een heel leuk, echt haast wel het leukste feest hier. Dus maar. Ja, serieus. Echt mooie brilnek. Top. Sorry, de man van Menno Walinga, die komt hier met El. Ik zeg het, ja. Ik zeg het. Hé, Menno, je staat terug. Best een auto en een muis brengen. Ik heb een auto. Net zo oud dat ik ben. Teleurgesteld. Net zo oud. Maak het niks met Menno Walinga, hartstikke nog. Als er een auto is van het, kom gewoon mijn auto bij mij lagen. We hebben het dan best voor de fiets. Nou jongens, we gaan even verder, hè. Hey, succes, hè. Hoi, jongens, hè. En lokbeensje nog, hè. Dankjewel, dankjewel. De drummer van Rams, die wil even met jou praten. Nee, niks zeggen. Hey, hoor Jenny. Volgens mij net goed. Hij heeft een heel verhaal om je hoofd. Wat zei het dan? Zie zij. Jij vond hem Nee, ho. dat durf je niet meer. Jij vond hem Zie zij. Ja, de gitarist die weer zo gehoord. Ja. Toen zei ik zo van, grap je de drummer, vond je wat aan. Maar ik denk van ja, zie die gitaristen praten. Ja. En je praat over de drummer. Nee, dat weet ik. Terwijl weet zelfs ook wel, wat is nou het belangrijkste van een band? Dat is de drummer en de bassist. Tuurlijk, die bepaalt het ritme, hè. Die gitarist kan er heen spelen, maar. Ja, daarom. Dat doet hij wel vaker, dan gaat hij er dwars doorheen. Nou. Oh. Hey, goeie. Hey, hallo. Dat kent hem sowieso niet. Ja, de Frieske vloggen, die kent hem sowieso niet. De Frieske vloggen, ja, die kijk wel, die is eigenlijk wel een paar keer Sjoen. Ja, op TikTok. Ja. Ik spreek alleen geen Fries, maar goed. Nee, dan mag je niks dat ik heb overstaan, toch? Ja, nee, best. Heb ik nog een leuke vraag voor u? Ja. Oh, dan mag jij aan denken. Dat is toch altijd, hoor. Dat is altijd interviewvragen. In Leeuwarden, best van Cambuur. Ben ik van Cambuur? Ja, best over Cambuur. Oh, net per se, maar ik ga het zien. Oké, nee. Maar wat dus, moest je ook net bier hebben? Nee, hoe geen bier, nee. Nee? Wist het zeker? Ja, ik weet het zeker. Ja. Oké, nou ja, dat, ieder zoals je ding. Had ik bier ha? Nee, maar het is lekker. Was toen bier ha? Ja, dan staan we hier op de verkeerde plak. Maar ja, munt, de eerste munt, nee, daarna heb je bier, ik denk. Ja, dat klopt hoor. Ja. Hij is toch zo'n een mooie roze munten erbij. Ja, jongen ja. Ja, fel roze. Ja. Wat vind je ervan? D66 munt. Nee. Wat is het? D66 munt. Is dat zo? Zit er net op ons. Nee, nog niet. Alle weer. Ja, valt wel mooie prijzen. Daar zou jij nog wat van kunnen leren. Of is dit net handig om te zitten? Weet ik, wat prijs is dan? Nou, €3 maar. Voor een munt? Ja, dat valt best mooi. Heel goed gegeven, ja? Dat vind ik wel. Als je de 20 had, krijg je eurotje korting, hè? Oh, dat weet ik dan ik weer net. Dan krijg je alles vergeten. Dus, nou, dan wil ik nou de microfoon wel ondernemen. Dan neem ik het oer van. Sterker nog, ik krijg er heel voor. Ja, dat is. Hij heeft nog geen vraag gesteld. Nee. Nou, ik praat er met hem. Ja, maar stel even een leuke interviewvraag. Ja. Was de man Dan is de Frieske vloggen. Wij willen TikTok waardig geweest. wij willen Dat ben we nou nog net. Nee, je bent hier net viral, nee. Nee, nou dat willen wij worden. Oeh, jasses, hè, dat mag ik denken. Vaak genoeg voor hoor, dus gaat aardig viral. Ja? Ja, maar nou willen wij nog viral gaan. Oh, nou niet per se, maar... Jawel, dat is vies leuk. Ik weet het nog net. Wij helpen graag een ander. Dus als wij viral gaan, dan komt het door ons. Ja. En waar zit hier op de film in? Dan zit hier in de film hier. Ja. 6 minuten op de film in. Nou is het ophouden omdat knappe vrouwen ben. Ja, zeg je dat. Ja, is die verklaring, maar dan een knappe vrouw. Ja, als travestiet. Ja, nou, misschien. Maar hij heeft wel een mooie zonnebril. Dank je. Wat dat ding kost? Nou, dat voelt hij, hè? €1200 of zo. €12. Hij is bij sterkte. Ja, op sterkte. Het te krijgen omdat er een interview die. Ja. Nee, zeg je het wel. Zit die vrouw weer een filmpje? Dat loopt maar op. Is weer nou de film in? Ja, dat is net best. Dat is net eerlijk. Ja, vrouwen hè. Maar ja, ze zijn wel leuk dat ze erbij zijn. Hè? Ja, leuk dat we vrouwen Zo binnen. meer hebben we hoe ze zitten. Nee. Oh, dat is Bruno daar. Bruno ook nog. Dat is die hoe je het zegt? Tweelingbroer. Nee. Oh, oké. Rivaal. Wat? De koprol, Oirol, Eirol. Ja, ik heb een koprol dan? Oh, ik net. Ik wil eens even zien hoe dat dan gaat. op TikTok? Ja, misschien wel. Waar zit Heb je hij? een bril bij dan? Ja, man. Goed, dingen op. Ik had ze naar je kleren hoor. Ik had ze naar je kleren hoor. Ja, let hem maar. Beetje degelijk. Ja, nee, ja, maak het niks. Er is best wat liedje, hè? Ja, ik wil liedje. Ja, zo ja. Eigenlijk met ik des in, dan ben je Ja, zo, ja.
Ik zal je verder, Jan. Nou, veel plezier, jongen. Ja, dan kom je weg, hè? Ja, fijn nou. Oh ja, sorry. Ja, zou ik ook wat spelen? Ja, zou ik als een Djoerenbril komen? Hij begint om een heel harder te liegen. Nou, we zijn verder. Wat zeg je? Hoi. Oh, deze man zit er wel netjes uit, deze man. Hoe je Ja. Jongen, hier nog even vrij van de oude verkeerpje. Ja, nou, ik zit net in de oude verkeerperij, maar ik geef wel vrij hoor. En mijn hoorn, want... Zo is het netjes uit, ik krijg zo'n oude verkeerper look wat. Nou, ik denk dat mijn peesje moest weer in de hand hoor. Ja. Trainers, hè? Ja, bedankt. Ja. En nou is trainingspak zo. Ja, klopt. Ja, dat is spannend, hè? Nou komt het net in beeld. Nou, dat kan wel, maar... Nou, dan komt het ook in beeld. Ja, zo, nou, jij bent samen, zijn zo. Ja, ik denk altijd maar zo, als je de koning naar het Sjen komen, ja. dan kun je hem beter goed uit Sjen. Nou, zo is het ook begrijpt. En daarom... Wat je de koning goed nou dan? Je weet altijd wat je verwacht kennen. Nee. En daarom, ja, tot deze outfit. Heel netjes. Ja. Nou, ja. Paas best, zeggen ze vaak, hè? Op je paas best. Op zijn paas best. Hebben we er verder een commentaar op? Ja, ik ken het echt. Maar ik denk maar los aan. We zien niet altijd een paas en bijt, maar elke zin en oorhang, omkes en tantes. En we zijn wel, het is krijg hè. Jezus, die brengt de stad weer samen om te eten. Nou, dat vond ik wel een mooie vraag. En iedereen hier op, ja, op die is denk ik maar diezelfde gedachte bij mama hoor dat we hier emotioneel naar binnen. Voor, nou, ik denk dat iedereen hier voor het geloof is. Johan? Ja, ik geloof in mensen, maar ik ben net van het geloof. Ik ben er om een mooi te hebben. Oh, je bent mijn kameraad, denk ik nou. Ja. Gezellig. Wel uit in de man. Nee, maar we zien die truil onder het bier, die is hartstikke lam. Ja, het broodje van hen onder het bier. Nou, dat dacht ik. Ik had hem graag netjes, want wat ik zei. Je ziet Willem-Alexander met je inkomen. Maxima. Ik ben groot fan van het Koningshuis. Je mij? Nou, net per se in het bijzonder, nee. Waarom net? Waarom op? Nou, ik denk dat ze een heel soort goed doen van Rusland op de internationale kaart. En ik vind dat ze op hun manier heel erg in de maatschappij staan. Nog eens een kwart van me, je bent naar Trump af, ze te sliepen, toch? Daar zou ik geen idee voor hebben, maar elke manier om die beste man wat te temperen is een goede manier. Nou, best. Wat zou stoot dan als dat bij Trump kan dus te sliepen? Wat zei je? Wat zou de stoot dan als dat bij Trump kan dus te sliepen? Nou, ik hoop sliepen. Dat geloof ik niet. Ik wil gewoon sliepen. Dat is toch liever een discussie? Dan zou ik wel Trump een discussie voeren. Wat voor discussies zou dat wezen? Geen idee. Dat geloof ik. Nooit weten. Dan wist we dat we fiesta politiek correct. Dan kan je er nou eens moren. Ja. Oh, wat een figuur. Hier denk ik dan maar mijn... ik kan wel even een intro doen, hoor. Denk ik. Van iPop 2026 mensen is het hier. En wat hebben we er mooi bij. Ik mag jullie presenteren het iPop Festival, het grootste Friese festival van de wereld. En waar zit er tegen? Tegen ze dit. Tegen. Hey jongen. Dat is toch een mooi ding, jongen hoor. Ik heb hele mooie dingen, jongen. Mooie verhalen, mooie bands. Maar ja, diezelfde bands is die in de 30 jaar ik al. Ja. Dus in die zin is het wel een beetje, ze worden wel wat ouder. Ja. Maar nee, ik ben mooi voor. Maar wat ik net jongen had, en daar wil ik wel even een statement van maken, zie dat ik gewoon, waarom ben er geen hele hin meer op iPop? Dat is al een paar jaar zo. En ja, de keeper en het ooi die jaren gewoon beeld geworden. Dus wie maakt gewoon weer hin op iPop. Ja. Dit is geen Fries eten gewoon, wie maar hin gaan. Wat is dit dan? Zwarma. Dat zou wel baren worden. Ja, maar we met hin gaan gewoon. Van spit. Frieske hin. Dat is het mooiste wel. Ja, uit de waan. Uit de waan, denk ik. Daar zit het haar gemaakt. Ja, iets. Daar zit die pikkenvangers al, ja. Dus stuur dit vooral uit, gewoon iedereen die met hem eisen dat er gewoon weer keep van spit komt. Duidelijk statement, dankjewel. Ja, lekker eten nog maar. Ja, dankjewel. Ik hoop dat het wel smaakt. Ja, dit smaakt het wel.
Maar Kiep van Spit, ja, hij was als een mals. Hensje gewoon. Ja, dat is toch correct even. Ja. Ja, en dat er dan een kadaver op groen luidt. Nou ja, hier luidt ik een wereld een rotzooi van plastic. Als het maar langer nog little is met vanzelf plastic. Maar wie dat probleem dan, dat de kadavers op het terrein? Heb ik wel begrepen van een zekere dame die je wat regelt, zeg maar. Je kan net, zeg maar, iPop, dat kan net zonder Kiep. Wat is ook de Kieps? Zonder Kiep kan het. Nou, er mag gewoon een Kiep van Spit komen. Maar er is geen haai te geven. Nee, nou ja, dan mag hij er misschien komen. Nou, maak daar zo, ik wil het waren. Maar ja, nee, maar er mag gewoon weer Kiep van Spit komen. Ja, dat mag. Tuurlijk. Ja. En lekker eten nog maar. Dankjewel, jongen. Moest toch hem even interviewen? Waar? Herman. Herman, ik weet niet waar Herman is, maar kom maar mee. Herman. Herman. Hij wil graag interviewen. Deze vlogger is er helemaal vol van. Herman. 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 Ja, goeie. Hoe gaat het? Verdomme, ben ik er nou echt in te raken dat ik nog maar geïnterviewd ben door de Friese vlogger op Hypop. Nou ja, wat was jij? Ik wilde wel een mooi verhaaltje van maken. Best, ja, toch maar. Dat ook dat. Verdikken me, de kist het eigenlijk haast net zo plannen hoor. Suk waar, Hypop, het is Hypop aan hoor. Beetje in het centje staan, bier drinken en genieten. Meer hakken haast dat doen te zitten, want dan denk ik gewoon dat dit weer een mooi feestje, dacht ik. En dat je me net bijwint, dat is wel echt zonde, hè, want je moest erbij wezen. Dat is het eerste wat ik kan zeggen. Maar ik weet zeker, hij wil ik nog wat zeggen. Hij, maar dat groene shirt, hij kan ik wel wat zeggen. Nee. Ja. Hij is toch een green shirt? Hij wil zeggen, Geweldig. Model van de boerenkalender 2021. Doe. Mr. Mei, hè? Doe. Ja, dat ben ik. Ja. Toen ik nog wat strakker, hè? Het is gewoon zwaar maar gewoon. Ik heb een hele beeld zware aan. Je hoort net, hoor. Nee, je hoort net. Nee, ik heb nasi aan. Wat is dat? Nasi. Nasi? Ja, de good stuff. Wat is dat direct? Nee. Dat heb ik zelf in maken thuis. Zo. Voordat ik hier kwam. Ja, dat is heel best. Ja. Geweldig. Super, dankjewel hè. Hey, geen probleem. Nog een nog hè. Hey, Joik, rustig hoor. Hoi. Oh, lekker frikandel hier. Lekker. Hij wil ik wel even. Ja. Charlie, kom eens. Charlie. Ik wil alleen maar niet praten. Ja, je wil praten. Charlie. Goeie. Er weer een sterke man die zei, er moet bij Kip van het Spit komen, dat is er net. Nee. Vies daarvan? Ja, maar... Zonde. Was over Zwarma. Nou, normaal heb ik altijd ons die te midden zeg Kip van het Spit, maar dat is wel goed. Daar ben ik wel blij mee. Maar dat deed je net. Hebben we dit. Dankjewel. Ja. Lekker eten. Dankjewel. Goed zeg. Ja, zeker. Ja, vatbaard. Ja, maar dan weer volle lange toch? Ja, klopt ja. Oh, heet. Vond dat mooi? Ja, langer weer de mooie. We wisten nou wat. Geil op daar, hè? Dat geil op daar, ja. Dat zou je, dat beutje, dat is ook zat warm, hè? Oh, nee, mis mij dan. Dan vindt ze lekker kriebeling daar. Dat is Dienbeurt. Wat? Dat is Dienbeurt. Ja, dat is een mallig bingen, hè? Bij Jitty is er stoen, dat zou het genoeg. Wat? Dat is bij Jitty is er stoen est. Nee? Nee. Ah jongen, is toch wat meestal net dan? Nee, ik ben onder druk. Ja, lekker loeken. Lekker loeken. Ah, dat ja. Lekker loeken. Nee, leuk. Wat? Leuk. Ja, tot nou heb ik het best naar me zin. Nou, dat snap ik wel. Maar hij zou weer in bier. Hak net. Hoe ga je? Ik drink je bier. Wat ben ik staan? Wetter. Wat ben ik staan? Wetter. Ja. En ik ga niet schenken aan cola. Ik wil nuchter blijven, ik moet rijden. Ja. En die cameraman van Nederland? Die wil aan het soepen. Die wil mij wel een bier. Ja. Dan is dat wel wat verkeerd, hè? Ja, joh. Ik doe het helemaal verkeerd.
Ja, nou dat is de eerste leider. Ja. Maar eerst even Rory. Dan moest eerst een bier in je kamer, maar vandaag moet je rijden. Ja, misschien wel. Nee, net misschien. Dat is net misschien. Nee, oké. Eerst drank. Nou, wat stelt jij om? Wie zullen we niet internet hebben? Nou, ik weet het niet. Nog, hè? Ja. Ik leer het beurt bij groeien, hè? Ik leer het bij groeien. Ja, wie wil mooier eigenlijk? Ja, mooiste nummer van Hamel, hè? Oh, hoi. Hoi, vertel eens, wat is het steeds? Wat is het? Vertel eens, wat is het steeds? Wat zijn jullie allemaal aan het doen? Ja, we zijn aan het interviewen. Goedenavond, goedenavond. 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 Ik denk dat jij al kan interviewd. Wat hè? Ik denk dat jij er al kan interviewd. Ja, een soort van ja. Je moet hem even goed filmen. Hij zit helemaal onder het bier hier. Dat kan niet. Ja, dat gebeurt hier al, ja. Heb je wat te zeggen? Ja, ik heb wel op een mooi feest. Ja toch, ja. Van wie zijn jullie? Oh, de Friese Vlogger. Ja. Die volg ik op TikTok. Ja, die volg ik op TikTok. Komt dit ook op TikTok of niet? Ja. Hey! Gas geven. Geweldig. Nou, wie waren zo zijn die kant, hè? Ja, wie waren in die tent naar daar? Ja, we rennen even daar. Succes. Ja, later, hè. Hoi. Oh, wat is er? Oh, denk erom. De vlooien vliegen hier om je heen. Je kan het bunt een beetje wiskeren, hè? Net als de gin komt. Wat zei je? Ze is het beleven, net als de gin komt. Ja. Hoe is het, Jere? Sorry? Hoe is het, Jere? Ja, maar ook wel leuk op zich. Ja, wel leuk. Maar de muziek, het is wel leuk. Wat is er mis met de muziek? Sorry? Wat is er mis met de muziek? Ja, ik ken het al net. Dus naar je bandjes ontdekken. Sorry? Naar je bandjes ontdekken. Naar je bands ontdekken. Nee. Nee, dit gaat net terug. Nee. Wat vind je van de muziek? Wat zo? Wat vind je van de muziek? Ja, het kan beter. Wat dan? Maar het kan echt slechter. Zo, dat ben ik sprake. Ja. Daar gaan we wat doen. Ja, best. Wie wat naar de tv, wat even weer in de zaal. Ja. Goeie middag, Hip-hop. Wat een mooi onderwijs besteed hier in de tent. Prachtig. Er komt hier dadelijk wel een hele bijzondere artieste hier dadelijk. De winnares van Lier. Ongelooflijk. Een mega groot talent, een mega groot Fries talent. Kom maar naar voren daar. Kom maar. Nee, was er naar voren, hè? Kom maar naar voren, dan kom lekker dichtbij hier. Het wordt nou ook een hele mooie show. Ik ga ze hier niet straks wel achtersteen, jongen. Ze hadden echt hele volle nog doen. Ze staan te popelen. Ze zijn er helemaal klaar voor. Helemaal klaar voor. Jou een groot applaus. En raas je de longen te lief voor Maite! Nou, hoe weer optreden? Te gek. Heel leuk. Ja, de zon is kind. Het is mooi waar. Elstien is blierd. Dus het is weer top.
Want weer de eerste keer voor die denk op iPop, hè? Ja, klopt. Primeur, ja. Ik ben er ook zelfs nog nooit west als bezieker. Dus totaal een nieuwe impressie. Ja, want dat is wel een beetje de nieuwe kid aan de blok, zeg maar zeggen. Hè? Ik ben wel de nieuwe kid aan de blok, ja. Wat zei ze? Ik beziek je wel de Friese scene heel goed in de gaten te houden. Dus ik ken wel bijna Elsenien dat je zit. Tenminste, beziek je het een beetje dat ik op de hechte ben van Elsenien. Maar ik ben wel de nije, ja. Hoeveel zullen in die Friese muziek zien? Nou, het is wel, iedereen is wel heel warm en iepen. En ik heb een beetje het gevoel dat iedereen wel zoiets had van, nou, kom er maar bij. Ja. Dus dat is heel fijn. En nou, zo wat. Ja. Leuk om mooi mee te maken, lijkt het niet. Ja, absoluut. Ja, het wordt nu steeds drokker. En, dus ik blij dat ik nou zelf even het terrein op mij. Ik zou even zeggen wat er al in te beleven valt. Ja. Want ik ga hier ook een jongen natuurlijk, hè, qua spelen en muziek. Wij wisten wat er inspireert dan? Oh, dat is een goede vraag. Ja, nou, ik zoek wel mijn inspiratie nemen. Ik word heel erg geïnspireerd door Tori Amos. En PJ Harvey. Portishead vind ik heel vet. Björk vind ik echt heel cool. Het is een beetje solo vrouwen, rock, hut, alternatief. Daar word ik wel waar van. Ja, wel echt op het festival je zelf besjogen, hè? De rock natuurlijk, hè? Was die eerst. Of misschien wat meer dance, zeg maar zeggen. Het is wel weer een heel oren genre wat dat belangrijk. Ja, klopt. Het is wat meer indie-achtig. Ja. Het is alternatief. Wij omschrijven het zelf altijd, het is alternatieve pop. Maar dan wel weer freestylig. Dus het is best wel een specifieke stritse, ja, klopt. Wat is dan het idee van, goh, ik maak je echt Friese muziek voor de Friese mensen? Of denk je echt van, goh, ik wil juist de boeten uitbreken? Ik denk beide. Ik denk sowieso voor de Friese mensen, want Friesland boppen. En het is echt de taal om in het. Ik vind het prachtig. Het is zo poëtisch en ritmisch, tegelijk. En kist heel mooie oor- en a-klank. Maar ik vind het fantastisch om in Fries te schreeuwen. Maar de dream is natuurlijk wel om Friesland zo vol mogelijk, want dat gebeurt ook al, maar zo vol mogelijk uit de provincie te krijgen. En de taal overal in Nederland. En de boetenek te vieren. Ja. En mag ik dan zeggen, is het dan voor die soort van fase van ik doe nog Fries? Of weet je echt van, nou, dit is mijn carrière, juist, ik word het Fries juist heen gehouden? Ik wil het wel omjermen, denk ik. Al het werk wat we ontnoten hebben is al in Fries, geen enkel Engels of Nederlands nummer, alles in het Fries. En ze vieren nou liek het wil ik daar wel naar terug in. Ja. Want we zijn er nog niet gekregen om inspiratie. Er is heel veel Engelstalig natuurlijk, extra. Ben er echt Friese voorbeelden van die? Oh ja, absoluut. Ik vind Immen heel vet. Zij maakt het. Zij schreeuwt echt wel in het Nederlands, maar echt een soort in het Fries. Zij doet voornamelijk mooie gitaar. Ik zie haar laatst live op Explore the North samen met mijn orengitarist nog. Die echt te gek, heel sferisch, best wel intiem. Prachtige stem, prachtige akkoorden. Dat vind ik wel echt dat is wel een voorbeeld van mij. Ja. Waar dan? Ik herken ze. Immen. Immen? Ja, als in iemand. Ja. Echt heel cool vind ik haar. Okay. Ja. Nou, dat kun je opzien dan. Cool. Want komt er dan een plaat van u of zo? Had ik die mist? Ik weet het. Een EP volgens mij zei het, zeg ik. Maar... Ja, klopt. 16 april brengen wij onze debuut-EP uit. Er staan 6 nummers op. En samen met die EP doen we een kerkentour. Terug 10 verschillende kerkjes in Friesland. En dan doe ik een duo-show met mijn gitarist die bij die plaat past. En daar heb ik heel veel zin in. Ja, stel. Wat hier? Ja. Nou, hartstikke leuk. God, die check wel eens op Fazeboek. Fazeboek? Ja. Zit je op Fazeboek? Fazeboek, ja. Ja, Facebook. Dat is dan mag je wel Fries praten zelfs, hè? Ja, wat is dan? Facebook? Holleboek. Voor Holleboek, ja. Holleboek, ja. Ja. Nou, wat doe je dan op Facebook? Wat je op Facebook zetten? Nou ja, dan kon je van alles voorbij. Hè? Onder andere nog een soort draaipop natuurlijk. En wij als ramp staan er nou ik op. Ja. Sinds 15 jaar stilstaan. Dus wij zijn weer reanimeerd, zou we zeggen. Letterlijk trouwens. Oh. Ja, onze zanger, die Perilien had valt. Maar net alles vertellen, soort hij. Maar net alles vertellen. Maar dat is wel interessant. Dat is wel een emotioneel verhaal dan. Oh, ja. En dat is voor Piet dan, nou ja, Claire, we zijn vorig jaar weer begonnen. Ja, want ik zie er wel op je Wikipedia-pagina te zien, van je bent begonnen op 26 maart 2026. Ik denk, nou, dat is maar correct. Ja, dat is nog maar correct, ja. Ja. Dus nee, maar vorig jaar ben je wel begonnen met oefeningen en dat soort dingen. Ik ken hem nog wel, maar... Ja, dus, maar we hebben 15 jaar stil lang. We zijn toen opgehouden en
ondertussen heeft iedereen wel wat denkjes in. Piet in de fotografie ingegaan. Ik ben maar een andere band teruggegaan. Dat weer de band uit de havenperiode van 40 jaar van. Dus dat weer een nieuw Wave bandje. Als een vriendenploeg hebben we ooit begonnen. Alleen helaas de investering geval, dus de band houdt op. Helaas. Dus, toen ging ik zoiets van, maar Rams, ze winnen al een paar keer. Hier Berend of Vregen, de gitarist. Ik zei, nou, als het mat, dan mat het nou, want we draaien het jonger op. Dus, het klikt. En we hebben plezier, we hebben lol en we staan op iPop. Dit is nou eens tweede optreden. We hebben een paar weken waarom hebben we in Wademstein, maar iemand en Farmbreakers. En hier op iPop. Ja, nog meer optreden dan? Nog net. Nou net, we zijn wat bezig, we vregen wat bandjes die misschien wel eens weer eens mooie spelen willen. En er zijn een heleboel van die oude bandjes die binnen weer. Hè? Dus hij is een Bombay, hij is een Zaaldroep, die jongens van Yeti zijn natuurlijk weer. Ja. En ze binnen nog een stuk of wat, dus misschien is het wel leuk om daar eens wat moet het want. Maar reunie tour, maar al even van die bands die weer rondkomen. Ja. Dus het is leuk, een freestyle is ook altijd mooi. Dus daar wist ik alles van. Jazeker. Ja. Nou, ik ben benieuwd. Dus, wat is het? Oh, ik moet je maar zo kunnen. Dan mag je zo komen. Ja. Ik zeg best maar jongen, ook Piet Dalman. Dat is Piet Dalman. Dat is Piet Dalman. Ja. Hier werd al in de war helemaal met de journalist Jacob Haagsma, maar... Hey Piet! Ja jongens, daar krijg je niet. Nee. Nou, ik sta er even vast in. Komt er Erik nou? Ja, wees jong. Ja, maar ik moet wat zeggen, hè? Ik heb wat publiek hier. Ja, daarom. Nou goeie. Nou goeie, zeg maar. Wat wordt van mij weten? Waar speel je ook bij? Ik ben voornamelijk voor de gezelligheid, man. Oh. Ja, ik zal laatst nemen maar je deze wat bezoekje. Zie je op? Ja. Dus, ik ben wel on tour. Ja, nog steeds, zeg maar. Dus, want de andere keer hier geen oorschiet, maar dat is... Ja, nog net uitblust, laat me het zo zeggen. Dus zolang het mooi is, gaan we terug. Ja, leuk. Ja. Dus, zo. Begrijp ik. Nou, ik zet het podium op. Ja, maar goed. Ja. Ramsk. Oh, geen... Ja. Hey, een hele goeie beetje iPod. Ja, zo daarom stik je dus net een show. Hoi, hoe gaat het nou? Hoi, kom wat naar voren toe. Want dan komt hier dadelijk een band. Ze kennen een beetje roestig wezen. Ze bekrijgt het bielkook aan. Ze bekrijgt hier achter de tent bij zijn bielkook aan. De eerste vraag die ik je ga stellen wil, ben je nog een beetje Ramsk? Ik moest eerlijk zijn opzien wat het is. Maar het is iets met kanien en schip. Daar komt het wel. Hey, een bekende. Oh, de eerste bekende Joe, ongelooflijk zei ze. Ik kom hier in deze buurt bij, hè, dat weet ik nog. Maar goed, ik praat daar wel even verder met die, maar net op deze band in, hè. We gaan net door de band in praten. Nee, mooi. Meisken, even een heel veel applaus voor Piet Dalman! Wat zei ze nou? Ramsk natuurlijk, hè? Oh, sorry, Ramsk natuurlijk. Hey, een heel applaus voor. Ik ben Ramsk! Wat hebben we nou, denk ik? Succes, Piet! Ja. Dwarsstralen zinnen. Dwarsstralen zinnen. Zo'n jongetje hier, een jongen, dwarsstralen zinnen. Daar zitten ze. Zo ben je waarom. Waarom? Van de D. Daar zitten ze. The one and only. Hier is het. Gewoon een senior.
Ja, ik hou wat zijn. Ja. Goeie. Kijk je wel wat verstaan? Oh ja. Nou, best genoeg. Doe ik wel. Hoe is het met jou? Ja, best met die. Ja, hartstikke best. Ja? Ja, mooi briltje. Oh, dankjewel, doe ik. Ja, top. Ja, ja jongens, sisters. Wat met de baren? Ik heb geen idee, had je nog wat leuks te vertellen? Juist Rion is net slagen. Nee, nou, zo wist wij spelen muziek, maar voor de rest kan niks. Ik zit altijd in het verkeerde gatje. Nou, die juist trek we zo. Ja, jammer. Maar ja, je probeert het wel, hè. Dus de intentie is er, maar het lukt net altijd. Maak leer, voor de rest... Wat ga je doen? Meestal, ja, het loopt meestal aan hem. Maar ik zeg het maar los. Nee, dat klopt. Nee, ja, we leiden doen. Een beetje routine misschien, hè? Dan kan je het altijd op vertrouwen. Nou, het zou Joert ook wel weten. Nee, het Joert geen routine. Het is Joert nog maar de 15e keer hier, dus routine wordt het net. En hoe weer je een reis in Australië? Nou, daar ben ik 2 keer geweest, hè? Was de eerste of de 2e keer weer? De eerste keer mag ik niks over vertellen. Oh, wat dan? Nou, dat weet mijn vrouw net. Oh. De 2e keer wie zo mooi. Dus dat is wel leuk. Oh, de eerste keer net hoor? Ja, maar dat mag je net weten. Nee, wie fantastisch, joh. Ben je er al geweest? Nee. Met mijn kangaroes, hè, daar. Oh. Ja. Ja, ik heb al gedegen langs de dik. Maar ze zijn er wel. Ja, prachtig. Ze zijn er best? Ja, ze zijn er best, ja. Ja, ze zijn er wel op. Maar wel lekker. Ja. Nee, wat top. was er met Australië dan? Alles. Ja. Had ik hier net hier weinig, ik daar weinig. Ja, hè? Al die Zweden. Oh. Ja. Er wordt gauw meer, hoor. Nou, daar ben ik in kangaroes. Nou, dat is eigenlijk dan de keuze. Ja. Maar hier is ik net volle meer aan, hè. Nee? Nee. Ja, Joert wel. Joert is wel leuk. Okay. Maar ik leef in Friesland natuurlijk, ja, ik ben toch hartstikke gek. Maar waar word je eruit dan? Nou, wie net? Je moet toch al geen Nederlands praten, heren? Oh ja? Is er net een reden aan? Nou, wat ik die vlagjes van deze, joh, dat is meer dan 50% het Nederlands praten. Ja, zo, ik weet Jinko. Ja. Wat vies te vallen? Nou, ik denk wel dat het straks eens een keer op een kantelpunt komt dat er net zo volle Friesen mee zijn. Zo'n mooie taal, jongen. Ja. Wat is er nou mooier dan saus van soeien? Is het volle fijner als pijpen? Daar heb ik niks mee, pijpen. Nee, soeien, hoor, dat vind ik wel leuk. Stokslobberien. Ja. Stokslobberien vind ik heel mooi woord. Oh. Maar ja, dat vregen ze nooit nooit hè, bij de Friese dictaat. Nee, stokslobberien niet. Hoe vind je dat een Friese dictaat mij wel wat zo mensen op zo'n nou? Nou ja, ik vind dat sowieso mensen uitnodigen moeten die net langs de lijntjes rennen, maar dat doen ze ik net. Dus eigenlijk maar we die vereniging om het Fries dictaat te schreeuwen en dan komt het goed. Ja, ik weet het wel zeker. Ja, dat is wel leuk. Nou, wordt niet wel een beetje smeuig. Zo ben ik wel een beetje smeuig. De omroep is ik net. Ik een beetje saai. Ja. Behalve Willem de Vries. Nou, de rest ik net de reet aan. Dat is op een mening dan net. Nee, valt best mooi. Ik kan eigenlijk nooit ergens een mening hoor. Ja, een mooi blauw jasje trouwens. Dat is wel weer een mening. Nee, het valt mooi. Nee, maar dat deed je prachtig, hoor, nee? Ja, weet je, ja. Nou, we komen hier al van nou 12, 23 en bier drinken en weet ik veel wat. Hey, ik ken déjà vu. Dit interview heeft vaker al. Dat is best kennen. Maar wie? Ja, maar Femke. Oh, maar Femke ook. Is Femke wel? Jawel. Femke de Wallen. Jawel. Ja, een mooi wief, hè? Hetzelfde waar. Het was in Blade Race, jongen? Nee, kijk niet. Nee, ik kom hetzelfde waar, maar dat had ik nooit intentie. Nee, maar Femke heeft een mooie stem, ik. Oh ja. Nou, wat zij per radio zei, ja, nou dat ze RTV Noord, dat vind ik net zo leuk. Was van stem? Ja, zo'n toch vroeger is van die 06-lijn, dus dat nog wel. Ja. Nou, hij is voor hetzelfde, hij is dan een hele lelijke, dikke wier achter de telefoon, maar die stem die wel goed. Ja, goede stem, dat doe ik het wel op. Ja. Goede stem is het hele werk. Ja, als het net zoals dat plaatje erachter zit, dan goede stem. Ik zou een nummer gewoon komen, veel ik. Ik denk dat ik straks een nummer zo'n een goede stem. Ja. Femke de Wallen. Mooi hoor. Ja, dat is de mooiste stem. Ja, een mooie stem. En haar zus dan? Zuske? Elske. Ja, die wil met mij op foto. Doe maar die op foto? Ja, die wil met mij op foto. Oh. Nou, cool hoor. Ik ben maar op het Vrijdagfestival, zou ik met mij op foto. Nou, ik zou als toen Maria was, dan doe ik het net. Nou ja, zie je wel Maria worden. Ja, hè? Ja. Eigenlijk een mooie vrouw, hè? Ja, mooi freestylen. Wat was toch een mooie vrouw? Nog net volle. Nee, maar ja, dat is toch... dit is Oipop, hè? Dan komen de mannen voor bier en vrouwen. En de vrouwen komen hier voor bier en vrouwen. Dus dat is toch... dat gaat het toch gewoon? Hè? Wat hè? Vrouwen komen hier voor bier en vrouwen? Ja, toch? Ja, geen idee hoor. Ja, ik denk het wel. Nou, in deze tijd kan alles, toch? Ja, dat weet je. Dus ik denk wel dat dat zo is. En ja, dat vind ik mooi. Ik vind het mooi op een Oipop. En nou, mijn Oipop, ja, dat ik wel.
En ik hoop dat het oor hier er nog is, maar ja, je weet het net, hè, dat het oor hier nog is. Want je moet net met plastic ballen het publiek in gooien. Maar dat is net goed voor de Dursemers. Ja, heel moeilijk wat. Stoksloper in Dursemers. Ken alle die zijn dik tegen, hè? Ja, samen kleer. Kan kerst niet eens in? Jawel, het is heel Dursum om hier te stoksloper in die krek doorstaat. Moet hij net weg. Maar dat dicté is toch futbezuinigen? Ja, dat ook wel, ja. Ja, dus we hebben het allemaal goed. Dus het hele interview is eigenlijk badeloos geweest. Nou ja, klaar. Het is, we hebben een mooi verhaaltje. Nou, best nou, dankjewel hè. Dankjewel hè. En succes daar hè. Ja, hoi. Ik heb nog even een aandacht om besteden. Geniet ervan. Hey jongens, hoi. Hoi, hoe is het met hem? Ja, wel goed. We hebben een dikke jas nog trouwens, hartstikke mooi waar toch? Garderobe. En dan gaan we al, jongen. Garderobe? De Friese vloggen. Ja, je moet even naar de garderobe. Ja, wij willen dat. Iedereen gaat de Friese vloggen. Ja, die zeggen gewoon TikTok. Geweldig. Wat mag je even zongen, jongens? Ja, jij hebt Wat mag je even zongen? Ja? Jongen? Wat mag je even zongen dan? Vertel eens, wat is in de kop? In mijn kop? Wat is er in de kop dan? Wat is jongen? Wat? Wat was dat ik in jongen? Ja, dan moest jongen. Wat hè? Oh, reboeien. Reboeien? Ja. Verbeer, mooi, strijd. Jawel. Ja, ze rennen al even voort, had ik het idee. Wat hè? Ze rennen al even voort. Zeker. Nou, meisjes, soort, ja, wat zou ik zeggen, plezier op iPod. Hij komt hartstikke goed, hè? Dat weet ik. Leuk is de best. Dankjewel, ja, nou, vind ik leuk om te wijzen, Jelle. Dat is wel leuk, hè, of nee? Ik denk nog Jacob Haasma. Hoi. Waar is Michael dit, jong? Wat zei het? Waar is zo'n Michael dit? Dat is van de winter van mijn mandarijn. Een mooi mandarijn, prima. Ja, deze mandarijn had er gaan. Ja, dat is heel verstandig. Ja. Moest er mij nou even Ja, ik kan wel even stenen toch? Misschien toch, ja. Ja, ik goed trouwens, ik ben er bent, maar ik kon het ding net, het zou melden waren natuurlijk. Nee, kijk, giet het zo wel? Ja, Komt het zo wel goed? Ja? Je bent geen amateurs, hè? Je bent door al langer. Ik ben amateurs. Ah, geweldig. Ja, maar ja, joh, het is iPop, het is mooi waar. En dat zie jij het al bij iPop. En dat is wel een snel feestje. Ja, toen wist die man die elke keer een stikje verschoot in een autokrant. Zuiver elke keer, ja. Ik sta voor ze hier hoor. En ze staan zelf als hier hoor, als corona is. Of Mond en Cloud zeer, had ik al gehad. Ik was al wel. Jeetje, nou dan is het even mij als dat ik mij maak haast. Nou ja, net dus, we komen net terug dat hier. Nee, ook maar goed, het mij maken in die zin. Ja. Nou ja. Als toen ik mist? Ik mis het. Ik ben nooit zoveel, als ik net kom, zoek ik het mis. Als je bent tegen van, jezus, al werden hier 40. Nou, nee, dat had ik je herinnering. Ik heb de auto-onderdeel bij het muziekcafé daar. Dat werd het eerste trein of jouw hier weer. iPop. En ik herinner me van, god, dit al wel hier alleen. We gaan het hier toch hut. En ik ben al het wel van mijn leven. Ik ben al 12 heel hier bij mijn pensioen, wist je wel. Dan ben ik hier is het van, ja. Ja, hou maar op. Hou maar op. Maken iPop dan zit erop. Hou maar op. Maar goed, dan ben ik hier tegen van prachtig waar. En nou, de catering, met de catering wel even. Die hakbal, die nog semi-legendarisch, kopje sap en zo. Ja, dat is gewoon goed. En ik doe al die Friese bands bij elkaar, dat is wel leuk. Het eerste wat heegdraver als de oren van niveau, maar het is wel heel leuk. Was het nog wat leuk, jongen, Joert? Ja, ik kan Maite jongen dus. Ja? Maite vind ik een groot talent. Ik vind het een beetje standaard dat hij dan wel saboteert op het duim moet. Ja, want dat is hartstikke lach nou dus. Ja, dat ik. Maar ze zijn van die spelregels. Want als je voor het eerst speelt, dan moet je maar het eerste in de zaal. Dan is dan... Dat was ik gespeeld. Ja, als eerste hek, was ik op Alvaro Maans, toch? Dat mijn eigen publiek de wandelingen staat te kijken. Nou, maar ik vind het best wel mooi. Dat is echt de culturele barren van ouderen hier in Fiske verhaal. Die is zo goed al. Maar du bist net een programmeur natuurlijk. Nee, maar daar mag ik er wel van vinden. Dat is mijn taak als journalist. Ik ben wel net, ja, dat heb ik gezegd. Maar het is wel mijn taak als ik ergens wat van vind. Stel voor hoe je toen een krap draaien mocht dan, iets zijn van iemand letter op Janne. Ja, tuurlijk, vanzelfs. En word ik zo'n zaken Hilkema, die heeft dan, die zit niet voor het eerst. Dus, maar die man die is, weet ik het wat, die is misschien wel hartstikke goed als ik. Het ook eerder een cd mag in de leven, is de huid van Sophie Hilkema, ster die van 3FM. En met er nog daar om 12 uur steen, maar als iedere publiek de doelgroep van zijn... Misschien ook even een advocaat van een duel spelen, zou ik me voorstellen dat ze... Ja, ik zit een advocaat van een duel. Ja, dat ik maar. Dat ik maar. Er komt een beveiliger om, we praten over het woord, denk ik. Er komt wel zielstraak om. Ja.
Oh ja, goed. De advocaat van de duivel. Ja, de advocaat van de duivel. Zullen ik zeggen, ik doe hem juist letter op, jongen. Dat is de feestact, hè? Dat is net de serieuze... Ja, nee, maar dat... Ja, hè? Natuurlijk, maar goed, ja, maar nou is die ter Ramsk voor... ik ben voor... vermogen, leeft even niet in de programmeur. Nee, maar het gaat erom dat zoals dan echt die met stil plak... Nou, de feestact Asbest, dat is Jon? Ja. Die stelling was hartstikke leuk, want ideaal, het enige nadeel was hebben dat ze geen Friesjongen maar plat, stelling was. Ja. Als ze stenen wil, dat is heel goed dat ze stenen. Ja, zeker nou dialectrock dan immaterieel erfgoed worden is, dat zou verder niks. Dat is net een handzeker, Joert, hè? Dan moesten van de louter kant heren. Ja, radio. Immaterieel erfgoed. Dat zit ik een wassen neus zelf, wassen neus. Maar goed, dat zie ik al om 12 uur. Dat ik beter. Nou ja, ik wil het net zeuren. Het is toch een best hier. Is het moeilijk op net? Ik zit al erop. Ja, jongen, ik ben streng. Al je mensen weer op Zuidwest, die jong Fries. Kijk, die was zo van perspoortje. Ja, die hebben echt hier de louter kant de ingevieren. Dat wil ik helemaal bij alle EK's aan volgen. Ik ben ook wel de belangrijkste, maar ik vind het op. Oké, ja. Is het een soort van, doe ze achter een hekje? Het lijkt wel zo, ik zei het, zo'n pers. Ja. Maar... Weet je nog een uur? Wat moet ik even zeggen? Ik was ook in de gaten. Dan is het bijbeunen, hè? Ja, daarom. Je wil de vlag van Dijk, dat betelt hier de hypotheek de Big Bang. En die column is bij uw dochter, komt daar aan je buurt. Je moet ons wel even zien column lezen in de Louter Krant. Die komt komende vreed weer... Ja, Toons online, denk ik. Dus dat is ook wel even dwan. Want een leuke column en is die in de beste regionale krant, en de grootste regionale krant van Friesland. Ja, dus, nog een final in naar binnen. Ja, dat is best, jongens. Dat is zelf ik een stemming. Bombardier komt daar. Bombardier ben ook even van die iPop-veteraan. Hartstikke leuk. Ramsten dwanen. Lekker roeg en een beetje. Dat zit Gossip Pieter zelf in. En wie is toch de speciale gast is? Ja, de zadelroekers. Ja, de zadelroekers, ja. Nou ja, dit vind ik leuk. Dat we toch de jongere garde, Lil Pier, daar ben ik wel fan van. U is oprechte Fries uit Engelsjeetje. Oh, ja. En Stijland is gewoon Stijland, hè. Zo van Foppen. Ja. En die doen net echt te één nummer of zelf te halen. Ja, allebei de feestnummers. Dus ik hoop wel dat ik het helje, maar ja. Wat ook? Ah, ja. Moest je met waan heel hier op pensioen, hè? Daarom, ik heb wel geen sec beskelen. Ik ken hem wel, maar stok nog gooien van hier tot. Ja, ik neem mijn vak serieus onder lijst snik. Nou, maar is dat een prijs, want een Europrijs. Ik ga een prijs om. De Pop Media Award Noord-Nederland, die heb ik voor 40 jaar trouwe dienst. En dat heb ik geen prijs voor het er mooi ophouden, dus ik heb er even dapper op. Het wordt echt vervelend wijzen, maar is het nou omdat kwaliteit levert of omdat het juist even lang volhoudt? Heb je het juryrapport lezen? Nee. Dat ging ook consistente kwaliteit, jongeman. Ja, dat zit erin, consistente kwaliteit. Dat zit erin, ja. Er staan allemaal dingen in die ik zelf onleveren hier. Dus, die had die wolf, net omdat ik maar wat doch eet wat lekker, joh. Nee, dat zeg ik. Net omdat ik maar wat doch. Dat weet ik wel. Ik probeer hier wel relevant te doen en een beetje lezen, stukjes te maken. Ja. He, dat net alleen de jongens van de vlog snel nog even een lightje maaien, maar dat ik ben lezen even van, oh ja, maar zo. Ja. Hier van Nico nog een stukje, een tribute in de kranten, dik stuk, is het lezen? Dik essay. Welke zaterdag kwam? Ja, de sneurskrant is er wij in Gasteland. Sneur. Maar ja, dat soort dingen is toch, dat vind ik wel leuk. Welke stel wil je dan? Welke wijk op? Ja, dat was nog niet makkelijk hoor. Dat is een zaterdag? Ja, dat is zaterdag. Nou, ik vind jou het niet. Ja? Maar ik begin niet om mijn zin te draaien. Ja, ik weet het wat. Ja, is dit in betere hoeken? Ja, in betere hoeken. Was er een shot van mij maar bier in je hand? Met 40 hier komen we erachter dat dit in betere hoeken is. Wat vergeten. Nou ja, iets die geeft wat je. Nou, we gaan verder naar die opvallen. Ja, waar ben je jou dan? Ik ben Sint-Jan. Sint-Jan, ja, klopt. En waarom moet je hem hebben? Ja, hier zit je, hier wel graag. Oh, ik vind het leuk even, ja. Dat wil je best. Leuk even. Hij stelt net zo'n hele moeilijke vraag. Ik kan ze hem makkelijk hebben. Nou joh, hoi. Zesters. Ja, ik ben Sint-Jan, ja. Sint-Jan? Ja, klopt. Sint-Jan uit? Wommels. Wommels, mooi plakje. Ja, zeker. Wat is nou het mooiste van Wommels? Ja, het wapen zelf, ja. Gewoon een Jumbo en zo, ja, ik vind het mooi.
net te groot, net te liets. Ja. De Jumbo, nou is het eerst door de Jumbo, een mooi plakje. Ja, het is ook leuk. Ja, het zwembad, het klomp, zeker. Zeker. Rediner, jongen. Een tijdje geleden, wie ik in de kranten wil ik deel zetten als een wommelster. Als een wommelster. Oh, ja. Toen werd ik interviewd door de Telegraaf in Wommels, maar ik weet gewoon toevallig, want zijn ze nou een wommelster. Oh, saai, ja. Waar is de meest bekende wommelster? Wat zou je... Waar is de meest bekende verneemde wommelster? Zo. Wommelster, hoe zei je dat? Wommelster? Wommels, ja. Ik denk een Freulen. Ik ben de bekendste persoon. Waar is de bekendste persoon uit Wommels? Bekendste persoon? Ja. Zo. Hap de moeder hoop? Hap de moeder hoop, ja, dat hebben we kans op, zeker. Kom maar eens Gerlosma. Ja, zeker. Of de vrouw wie de Freulen het opricht. Zeker. Wat ja. de vrouw die? De vrouw die de Freulen. Oh ja, tuurlijk. Ja. Leeft hij nog? Nee, die leeft niet meer. Nee, dat is Leven de Wommelsers. Leven de Wommelsers, ja. Kom maar eens Gerlosma. Ja, zo. Belmoord Gerlosma. Ja. Oh ja. Wist je wel of familie Gerlosma? Jawel, ja, zeker. Ja, wel leuk. Ben je in Nijbouw? Oh, ja. En ben je in Wommels in de Nijbouw? In Hattingenboy. Hattingenboy. Ja. Als Wommels inkomst rieden. Bij het tunneltje. Nee, die lange stritten. Ja. Ja, klopt. Ja, klopt. Ja. Ik ben nog bij Eindhoven. Ja, hetzelfde. Maar ik ben daar nog in doen. Nee, kom goed. Nou, bedankt voor het interview. Ja, je probleem. Oké. Hoi. Ik heb zelf hetzelfde plak. Ja, deze vu. Hey, hoe is het? Ja, best jongen, die? Ja, best. Ik heb die net vaker jongen hoor. Nee, dacht ik al. Ik zei die zong ook nog je rennen. Ja, die Lietse. Ja, die Lietse, ja. Hoe wist dat dat mijn zoon is? Ja. Oh, hebben we dat geschoten met. Hoe vist het jaren? Hoe vist je jaren? Ja, ik vind het wel leuk. Ja, maar die zo'n zei je mee. Die zei dat toen zien. Dat hij zei dat hij die zoon was. Hij zei dat hij mijn zoon was. Ja. Nou ja, hij weet er net bij, maar de onbevlekte ontvangen is. Maar het kan samen zo wezen. Ik heb een zoon 3 dochters. Oh jee. Ja, en voor de rest weet je het net, hè? Dol, heeft het ook bijna? Ja, 12. Mensen voor Zwitserland. Voor jezelf? Ja. Wie is erbij? Ja, weet ik geworden wel, maar ja, je weet het maar nooit, hè? Maak een stuk dan muziek trouwens? Jawel. En waarom sticht je net dan? Ja, ik ben nou onkooperader. Dus hoor hier? Misschien was dat, hè? Ja, ik heb wel veel regelen hier. Hè, jij kan het regelen? Ja, je was een hotline. Jawel. Dat regelen wij even. Oké. Ja, maar dan moest wel die van dat nummer van Jalken maar steeds spelen. Ja, die ook zo weer aan. Ja. En de kullen mistake. Serieus? Ja, best hem hennenwest? Hè? Best hem hennenwest? Ja, Veske, hij komt ook wel op dag. Maar is het echt gebeurd? Kulstek. Het ding ben wel inderdaad, om mij moeilijk wordt met zijn autobiografisch. Ja, dat is net. Maar dit weer meer wat een... Gewoon grappig. Ja, grappig. Ik denk dat het publiek het leuk vindt. Dat hoop ik, ja. Lukt? Jawel. Dat is toch humor. Maar heeft eenzelfde band ik nog of niet? Nee. Oh, orenband. Ja, geen band. Bist du alleen? Ja. Maar een bandje? Ken. Oh, dat is wel grappig. Dus waar kan ik inhuren? Ja. Hoe duur best? Nou, dat is een van, weet ik niet, het was €20 of zo. Oh, dat is net duur. Nee. Oh, maar heb ik dus al een festival, hè? Sjaan Banaan. Oh ja? Ja, altijd in november in Senik. Oh, dat is wel leuk, Senik kom ik graag. Nou, dan ja, best vaak geweest? Ja, ik heb Frans komen in Senik. Wie? Zeker. Ja, wie? En orkest wel. Jawel, maar wie dan? Ja, nee, zeker. Serieus? Ja. Jessica van der Leest? Ja. Dat dorst dan net. Ik knip weer uit. Nee, maar Senik is leuk. Ja, Senik is wel leuk. Jawel. Gezellig meestal. Jawel. Katholiek, hè, die waren ook gezellig. Ja, nou net volle meer, dat is vroeger, maar dat wordt... Nee, oké, maar dat tot de uur hier dan al, hè? Jawel, vreet, vis en bier. Zo? Sneu zeg, snois en bandjes. Ronald? Maar kost het Senik dan? Ja. Ja, ieder is ontstaan in Senik. Oké. Heel lang alleen. Ja. Maar ik krijg de zaalroekers, jongen. Jezus, die ben pas aan. Is die jongen? Allemachtig, die ben aan. Misschien in de rit, maar dat weet ik wel. Ja, en zaalroeken. Ja. Nee, ja, Senik, ja, mooi plak. Dat kost dit wel aan, hè? Ja. Is sneu. Sadri. Sneu. Sadri. Sneu. Sadri. Sneu. Sadri. Nee, nummer maatje. Sneu en Sadri. Ja, Sadri. Sneudrie. Ja, sneudrie. Nou, dat kan wel wat van uit. Dat is toch heel verschil, hè? We hadden nou, wij zijn naar watervriezen en hij is naar klooikluten. Ja, wij zijn watervriezen.
Nee, dan moet je oppassen. Hè, want kan ik te 4 keer. Hij is de Wout Zielstra krijgt voor jongen, denk ik. Nee. Dat is even niks Wout. Fout die dubbel. Wout Zielstra. Wout. Nee, maar dat is altijd wel grappig. Nou, we hebben maar Hoenekop, ik altijd die jarige waasje. Nou, dat is lekker even een beetje clear. Wist, hè? Maar uiteindelijk ben je wel gevreesd. Ja, leuk toch? Ja, dat vind ik al. Ja. Nou, daar ben je nog je Lauwert? Nee, wat? Oh, de vlak onder. Ja. Lauwert was net weinig, hoor. Oh, zo zijn wij wel, hè? Maar het wordt een jachtgebied, zeg maar. Ja, voor dit, hè. Een jachtgebied. Ja, een jacht, ja toch? Ja, jongen, we hebben een jacht. Nou, nee, ik zeg heel een jachtveld, maar dan hebben we nog eens. Bist je er altijd bij? Ja, dat is het wel, ja. Oh, dat mooiste woord zeggen. Ik denk maar niks zeggen. Nee. Dat wordt grappig, hoor, nee? Ja, tuurlijk. Maar eerder haast al een beetje lokaal of in nationale media die daar wat begint op te pikken? Of, Ja, ik ga wel eens wat dingen aan. Ik wil landelijke televisie en zo wat dingen aan, maar ik voel eigenlijk nooit. Dat doet me een beetje denken aan MC Remond. Kijk je die nou van vroeger? Nou, die doen die. Ja, maar die doen hij vroeger de onderhonden en met Asdar Passie en Zwart-Wit. Hij heeft muziek wel nummer gedaan, maar hij doet dit vroeger ik wel een beetje zoiets. Een beetje licht satirisch soms. Een beetje scherp vragen stellen. Een filmpje ervoor. Een boer is een keer zo stoer. Dat sowieso, maar hij had ik. Wie het net om Fufu, die moest Fries leren. Dat weet ik nu wel inderdaad. Moest Polstak springen. Ja, dat is net leuk. Nee, dat is net leuk, maar weer wel leuk. Ja, wel grappig. Dan moet je wel volhouden, hè? Rijker weer, hè? Ja. Voor Eduard. Ja. Ja, nou ja, klaar. Ja, je moet al namen hebben. Officieel Ilke. Nou, waarom gebruik je die namen niet? Ja, ik heb een roepnaam, jongen. Nou, dat dan Ilke gewoon. Ja. Ik vind Ilke volle mooier. Ja. Eduard vind ik een beetje, net echt bij die passie. Nee? Nee, Eduard, een beetje kakkerig eigenlijk. Oh ja, dat heb ik wel. Ja, nog klaar. Daar staat er tevreden mee bezig. Ja, ik zal de therapie vallen hier. Vind je wel helemaal trouwens. Ja, maar we kennen ons een paard, Ilke. Ja, nou, dat is even. Wij huren die voor 12 euro. Ja, mooi. Ja. Maar eigenlijk is het Hendrik. Datzelfde verhaal als bij mij. Ja, we hebben best vervolgen mee. Hendrik. Ja, nou, mijn vrouw zou Hendrik. Oh ja? Hendrik. Wat? Hendrik, wie al druk. Hendrik. Oh, zo. Ja, Hendrik. Maar nee. Ik zal even naar Bombardier dadelijk even. Wist het zeker? Ja. Wel leuk hè, dat die man er weer Ja, ik 20 hier 80, ik krijg het Ramsk. Ja, man komt uit Ongen, hè. Wij zijn gewoon terug hier. Ja. Ach, verschil met de bloed. Maar het zijn wel leuke jongens verder, hè? Ik ga ervoor. Door 7 groeten? Ik ga ervoor, jullie na het lucht. Wat hebben we voor moois? Oh, dit is boer is een keer gestoord. Oh, van een Fufu. Dan zingt het gewoon op. Als dit nou dorst, hè? Dan wil je het oppakken. Oh ja? Een Fufu. Ik zag er nooit zo trouwens deze. We zijn opzicht. Hij is echt wel helemaal. Hij is hartstikke al aan natuurlijk, al 20 jaar oud. Dus. Ja, die mooie nummer Friesland Bob. Ja. 20 hier, nee, 24 hier. Bouken. Ja, Bouken, ja. Friesland, joh. Sixpack. Maar jij hebt geen kaart van Friesland. Sixpack. Sixpack. Hij is wel leuk. Ja. Hoe is nog wat beter of niet? Wat weer beter weer? Dat is wel even fles. Dit ding is steeds meer mooi. Wat zei het? Ja, auw. Ja, kan we ze? Ja, ze moeten even in de positie staan. Oh, oké, best. Jok op haar echt. Dan denk je, god wat blij we die is. Hè? Dan denk je, wat blij we zijn. Ja, hè? Ja. Heb je het zo druk onderweg? Wat zei het? Heb je het zo druk onderweg? Ja, alle mensen maar vragen wie dat is. Zie je nou beleven weer? Ja, maar in ploffen? Ja. Ploffen? Ploffen? Wat is dat? Ze maar in ploffen, ze gaan ploffen. Kom maar. Ze gaan ploffen, plof. Ja. Plof. 1, 2, 3, plof. 1, 2, 3, plof! Hey, Pop! Hoe is het bij hem? Hey, laat me even vaststellen voor de mensen die me net kennen. Ik ben de Frieske vlogger, ik mag je het iPop presenteren voor je. En wat fijn dat je me nou hebt binnen! Oh, en nu komt dan een hele mooie actmeisken. Oh, wat mooi. Ik haal je maar zijn praatje achter de tenten. Ik haal ik maar een paar dingen te zeggen. Joekte op een reg! Joekt op een reg! Joekt op een reg! Nou, correct. Dus dan weet je wat je komt. Meestal een heel groot applaus voor Bombardier!
Deze man is van de organisatie. Ah, goeie. Heb je ooit bij deze wil toch die partij? Ja, goeie. Nou, goeie. Ja, controle. We krijgen zo meteen een stukje muziek live hier voor het petje ervoor en dan kunnen we losdelen, hè? Oh ja. Ja. Wat leuk uit. Nee, hij toont die nist van LNB, dus ja. Oké. Maar die is een ja. kaartwiet. Dus wat maken we nou? Voortsturen. Ja, voortsturen, vind ik dat. Ja. Je kaart oppakken. Juist, oppakken. Ja, doe met de regels, is dat nog wat? Ja, regels met regels. Maar normaal van vrouw wacht je, want die heeft de kaart. Vrouw heeft altijd alles, hè? Ja, die maakt misschien niet meer van omrennen, want die heeft in de gaten de telefoon in de auto loopt. Wat is dat? Ja, dat is net best. Je bent heel afhankelijk van vrouw. Ja, ik ben heel afhankelijk van een vrouw. Is het de beurs uit of Kees? Ja, het zeker. Ik ken beurs. Je krijgt een boezeld en dan blijven we een keer op maat. Maar dat kan niet. Dat speelt je wel. Daar speelt er ook niet vanzelf. Ja, ze het petje samen met de Hippo en dan kunnen we daar hier nou. Dan is het spontaan gel, nou, dan heeft ze wat tegen. Nou, als je de vrouw daar rekening weet, dan denk ik, nou, je hebt wel de rekening aangegeven. Dan stapt ze mooi. Ja, zo ga ik. Nee. Nou, mooi. Maar dat is, je kan hem al leven hier, dat valt wel wat mooi. Nou, dat is fijn. Dat is mooi om te hebben. En ik denk als het nou lucifers dwaasje, dat kost ik wel als intricatie snelheden, dan weet ik hoe het. Lucifers dwaasje? Nou ja, dat zou je kennen, hè. Dan had je begrepen bergen, maar best net binnenkomen. Dat wordt wel eens ingewikkeld, maar. Er waren nog een lucifers dwaasje bij hem. Nou, wie vinden? Wie kent de wol? Ja, je maakt mij ja, we werken in een bandje. Ja, ik leed hem al eerder geven, maar dat warm, maar in de wind daar. Ja. Nou, succes met een accordeon, hè? Ja. Hoi. Ja, Elke broek recht. Jij stond bij de band? Nee. Nee? Toen is het muziek gehad. Ja. Ik had wel dezelfde boek opvangen, maar voor de rest niks. Lekker jongen. Vroeg kwam ik voor hen en dan ik van Zandbeuk. Maar hij van Zandbeuk. Ja, ik Zandbeuk. We kennen wel een bandje en dan hoor je dat iemand voor. Ik woon 200 kilo al. Wat doet die man? Ik heb een piepho. Wat dorst? Oh ja, zit er hier onder? Hey. Wat dan? Oh. Een glory hole. Een glory hole. Net zo. Linsen. Kijk nu maar. Glory hole voor Aziat. Links, mag je niet een keer erom wat dorst, hè? Nee, die monitorlijst, die haast alles erop opzet, hè, was erop gaan was. Prestaties er eigenlijk niet zo. Wat ook? Prestaties. Ja, dat zegt het. Het rode gooien. Ik wil straks wat. En het rode gooien. Nou, we nou makkelijk. Dat haast wel. Ja, ik heb wel. Maar dit is zo lang nog goed, Chukbol. Hey, hoor de show weer even op dan maar dingen, hè. BM de geleer voor. Oh, ik ben een paar echte iPod-veteranen. Oh, wat wordt dit mooi aan. Hij volgt van Friske Tongerkoor. Friske Tongerkoor en dan hangen door neer minder dan de beste band uit Sint-Niek. Allerbeste band uit Sint-Niek. En dat is... Jettize! Kom on, we gaan het in de jongen, dit is de rock'n'roll!
En de meesten lijnen er lang af. En de meesten lijnen er lang af. Wat zei je toen? Zij wil heel graag op de vlog. Maar gaan we haar nog even vregen? Ik wil net op de vlog. Waarom net? Nee, dan wil ik niks. Wat is er aan? Zet dit alsjeblieft op de TikTok. Ja. Nee, doe dan de fucking pinda's. Oh, dat zei je toen niet correct zeker? Wat is hier dan? Ja, wat is dat? Nou, dat is steeds maar een meme. Dat is steeds van, zeg even fucking pinda tegen mijn snap. Eet mijn bal. Zet dit alsjeblieft gewoon op TikTok. Ja? Ik vind het echt grappig. Dan kunnen we dit op een trouwerij te letten. Hoe 20 hier of zo. Oh, jeetje. Hoe 20 hier of zo? Dan is het, nou, dan is het wel haast 40. Kom je leven trouwen. Ja, nee. Ja. Doe ik zo'n beetje die prinses, hoe heet ze, die oudste van Willem-Alexander. Nou is het gewoon de gek met mij. Nee. Nou is het gewoon de gek met mij. Waarom dan? Ik lieg. Nee, nou is het ophouden. Daar had ze toch wel een beetje wat van, net? Wat? Nou, van die oudste prinses van Maxima Willem-Alexander. Ja. Dat is me rond. Hey, nou is het gewoon ont content vision. Ja, is dat? Ja, ik wil net op zetten, hè? Nee. Als ik dit met mijn romp zag, dan kijk ik klacht die niet. Oké, zij mooi wel de TikTok, maar ik net, want ik jij het hoe al terug. TikTok maar fucking pinda's. Nou, dan gaan we even verder, want ja, we moeten allemaal content maken, anders hebben we niks. Maar net alsjeblieft net mij op TikTok zetten. Als mij op TikTok zet, dan ligt maar de fucking pinda's. Ja? Oké. Dat is een koude hooi, joh. Ik kom net op TikTok. Oost kom ik die helling. Goed, die helling. Wauw. Nou, ik weet niet wat. Was dat de rest nog hard? Dan, Ja, best. Begin verder. Wauw. Hoe let mag ik bij die orenband wezen? Die kwartier achter tegen net. Goed tegen net. Hé, goeie. Geweldig. Het is geweldig. Het is geweldig. Het is fantastisch. Het is fantastisch. Nou, dat is natuurlijk de Friese vlogger. Nou, die kunnen we hier net missen. Nee. Dan mis je er al bij geweest. Dat ken het al eens. Nee. Maar, dan wil je nog oprecht vragen. Hoe is het nou met jou? Nee, wel goed, hè? Ja, goed? Ja, op zich wel, ja. Ik vind het dan een beetje draaien in de hol, maar voor de rest doe ik het best. Nee, serieus, ja. Nee, mooi zo, mooi zo. En is die cameraman? Ja, Bram. Nou, goeie Bram. Maar toch zoals je een per interviews dan, dat heb ik wel toch net. Ja, nou hartstikke mooi. Ja. En heeft nou jullie nog echt wat raars mee maken? Of, Nou, ik zei wel, je niet een barbecue op het podium. Dat is echt zo'n onderdeel van de act. Ja, mooi net. Ja, Willem. Maar verder niks raars, wie het verder wel vrij normaal. Nee, veel vrij normaal. Ja, maar dat is net jij er mooi maken, hoor. In die daar wat vragen stelt. Dat zeg ik wel even de andere kant op. Ja, dat mij mag je Tje. Ik vind het wel machtig mooi, want die TikTok-filmpjes kom ik altijd wel in het gym. Ja, dan kijk ik altijd wel even een luidje. Dan komt er even een beetje in. Vooral als die lauwe best, jongen. Dan is altijd even een bijzondere typekust. Die shirt dan even en dan geeft er even nog. Daar is heel wat rond. Ja, dat zeker wel. Dat is wel leuk. Ah, machtig mooi. Nee, jong. Hey, dankjewel. Doe ik het, hè? Ja, doe ik, hè? Hey, hoe doe ik, Bram. Goeie, jong. Hoe is het met die? Ja, best met die. Ja, we leven nog, hoor. Ja, dat is belangrijk. Dat dacht ik maar even. Ja. Ja? Waar zit hem nog in dan? Ik dat helemaal hem heen. En dan dadelijk hier heen. Wat? En dan dadelijk hier heen. Ja, we zijn een beetje heen en weer, nou. Maar dat hetzelfde day. Ja, feitelijk wel, ja. Ik heb jou niks een microfoon. Dat was man.
Dan kan je vergeten, hè? Dan krijg je nog heel taak nog. Ja, daarom. Ik kijk even te vloggen. Ja. Dan krijg je een potje van, joh. Nou, dat dan. Ja, daarom. Het is net regen, hè? Ja, maar zo bij drinken. Het mij wel, maar ik dat net. Ja, maar het is wel lekker. Ja, zeker is lekker. Ja, ik eet al hier. Hartstikke lekker. Ja, een beetje opbier erop. Ja, hè? Ja, zeker weten. Doe eens wel een beetje de vloggen, de bier drinken of de bier drinken en de vloggen. Ja, zeker weten. Ja, ik eet al hier. Een aairol van. Aairol? Ja, dan moest even een aairol van. Ja, met inhouden, ja. Een koprol. Ja, we zijn ik heb dik niet. Dat is toch wat ik had. Dat is populair. We zijn even een koprol van. Even koprol. Dat kost op TikTok. Maar ik weet niet meer deze mooie. Ik kijk nog van ik leef nog. Dus in principe maar wat ik zou horen misschien. Wat ben je dan? In je leven blijven. Hoe? Koprol. Ja, best niet idioot. Ja, wat hou het voor? Nee, ik net. Waarom steeds? Ik ben een idioot. Nee, dat toch niet. Ja, ik ga weer leren nog eens, joh. Waar is het daar weer heen? Je mag in de oorlog er heen. Ja, hey, goeie. Hey. Hey. Ja. Zijdelings. Ja, ik wel. Hester. DJ Hester. Nee. Mooi beeld net. Wat een gaal. Nou, ik snap eerlijk zijn ik wel. Als de organisatie zei van hey, ik wil je een hele hin, nou dan is een kadaver zitten. Nou, dat denk ik net fijn, want dan is je door een een kadaver zitten. Hoi. Wat zei ze nou? Draven weer. Wij worden wel op en dan gaan voordraven. Wat is dit voor iets? Ik word er wel op en dan ga voordraven. Ja, ik moet je een vrije meneer. Ja, dat kan altijd. Hoe is het met jou? Ja, hartstikke goed. Ja, zeker. Nee, wij hebben mooi water erbij. Gezellige sfeer, leuke mensen alle jaren. Ja, het hier wat drukker kent, maar ja goed, er ben natuurlijk een heel soort festiviteiten. Nee, dat zou ik voel later ook ben. Ja, toch wel, hè? Ja, nou ja, goed, omdat je dan al een aantal jaren binnen, dan komen hij natuurlijk wel wat meer muziek is mooi. Maar van mij is het hartstikke moeilijk, gezellig, leuk. Iedereen een hapje en een sapje en iedereen tevreden mensen. Mensen in de huis bedanken de organisatie tot over hier. Dan zullen dat jaren we graag dat maar we hebben, dat houden we erin. Ja, zeker weten. Dus nee, hartstikke mooi dag. Want ook net verzin dan kom je uit de buurt van Tersol, toch? Ja, zeker. Ja, ik kom uit Tersol wel. Ja, zeker. Ik ben in Tersol. Dus dat klopt helemaal. Daar ken ik je ook van. Nou, sure, dan zit het helemaal goed. Dan zit het helemaal goed. Ja, zeker weten. Dan zit het helemaal goed. Nee, ik kom uit Tersol wel. Dus, maar dan komen we een soort meisje genomen, dus ik moet weer even... Jongens, heb je mijn kaartje? Mag ik even zien? Even scannen? Ja, nee, maar ontslag. Nee, sorry, we zitten net al leiden. Dat waren we net hard. We gaan goeie. Ja, dankjewel, weg hè. Hoi. En wat is ook Christ? Oh ja. Tafel wil lezen? Ja, zeker doen, ja. Best. Ja. Zit er gewoon in? Jawel. Nou zit er ook gewoon. 6 maar. Ja. Ja, hoor. Ja. Wat is het? Ja, stil los, ja? Ja, dan was meer los, joh. Ja. Ja, Pop, kom je heel een beetje te geven, hoor, hey! Ja, ik word er dan, hè? Een beetje kleven van X6! Lil! Stijn! Jullie horen hier een applaus voor de one and only, de enige echte, de grote, de allerbreedste, de allergrootste, oh nee sorry, de lilste. Het is Lil!
Ik zwart al die gedachten, zie je me voor een vriend. Ik heb ze allemaal terugzien. Let's go! Ik heb ze allemaal terugzien. Zinnen schiet zo prachtig, dat ik je nu voor de zien. En niet Friesland, waar ze nog niet was, maar het er niet. En ik wil daar bij mij, staan gezin. Over de horizon, je gekken, naar begin. En de dagen, laat ik maar bediend. Wat verdomme saai, zo van ben ik actief. En ik voel wat van u zien, en de horen waar niet van praten. En mooi vinden waar je blijft, vloek het bezweren. En als je sterft, al die rekken, ik kom er bij en leren. Ik ben voor de chef, hier is net. En het weekend is de weg. Ik heb een hart van burger, ik ben het zeker te krijgen. Hart van burger, ik ben het hart van burger. Let's go! Ja mensen, dat weer iPop 2026. Lil Pier die stuurt hier aan samen met Stijn Land, jongens. Wat hebben we hier een mooie jongen hier, een mooie Dijmak zelfs deze. Hey. De mensen gaan hier een heel fijn feest houden, het is ongelooflijk. Ik hoop je hem volgende keer weer te zien op iPop, want het is een fantastisch feest. We vieren hier de Friese muziek, de Friese identiteit en nemen alles verder maar op. Vond je een leuke video, doe een toon omheen. Post meer en abonneer dan op de Friese vlogger. En dan zie je de volgende keer bij iPop. Geweldig.